Hallo, hallo. Over enkele minuten gaan we starten met de finale Spavo Friso-bokaal dressuuraanleg. Gesponsord, zoals de namen het al zeggen, Pavo natuurlijk bekend om het paardenvoer. En Friso natuurlijk door het tweespaan van Sibere Menkema. En alom bekend natuurlijk om de Friso zadels. Heel blij dat we deze twee sponsoren al jarenlang in ons midden hebben. En het volgens mij ook de komende jaren nog gaan doen. En zij sponsoren dit ook al sinds 2013. Verspreid over het zomerseizoen hebben we natuurlijk verschillende fokverenigingen gehad die dit georganiseerd hebben. De voorselectie. En uiteindelijk zijn we tot de finales gekomen die vandaag verreden gaan worden. De 4-jarige merries, de 4-jarige hengsten en ruinen. De 5-jarige merries en hengsten en ruinen. En de 6-jarige merries en 6-jarige hengsten en ruinen. Het voorseizoen zijn ze natuurlijk door de ruiter zelf gereden, de paarden. Maar vanmiddag worden ze dus door een gastruiter gereden. De merries worden door Chris Epskamp gereden. En Bart Baks rijdt de hengsten en ruinen. Onder leiding van de organisatie Herma Donker en Evelien Verkoten, die afgelopen zomer de puntentelling bijgehouden hebben. En uiteindelijk tot deze paarden zijn gekomen die vandaag de finales gaan rijden. Alle paarden zijn het voortraject en worden vandaag ook begeleid door Veronique Roorink. En die zal straks ook het een en ander aan aanwijzingen geven als de paarden in de baan zijn. Het kan tot verrassingen zorgen, dat hebben we vorig jaar volgens mij beleefd. Een paard wat zeker niet verwacht was die de finale zou winnen. Maar een zo goed gevoel aan de gastruiter gaf dat deze toch won. Dus zo kan het vandaag ook lopen. Een aantal paarden hebben hun punten al gehad vanaf afgelopen week, donderdag en vrijdag, of woensdag en donderdag. Maar nu met de gastruiter kan dat gevoel natuurlijk anders zijn. En dat oordeel van de gastruiter bepaalt ook de helft van de puntentelling. Wie heeft dat gemaakt? Buiten heb je geen buiten. Gooi je dan buiten niet? Buiten? Nee, dan moeten mensen even naar binnen hoeven. Ik denk dat het... Zoals normaal gezien hadden we dit buiten gedaan. De weersomstandigheden zijn ook nog goed buiten. Alleen de loop van de middag kan wel eens iets minder worden. En daarom hebben we ook besloten in verband met wind en om geen ongelukken of ongevallen te krijgen, om dit programma vanmiddag verder binnen door te zetten. We hebben natuurlijk de dressuuraanleg, maar we krijgen straks ook de tuigaanleg. We krijgen nog wat afstammelingen van jonge hengsten te zien, die dit jaar goedgekeurd zijn op afstammelingen. En zo hebben we een heel middag- en avondvullend programma. We hopen dat we met z'n allen ongeveer 7 uur, half 8 klaar zullen zijn. De eerste paarden worden nog door de ruiter of Amazone losgereden in de voorrijbak. Deze ruiter of Amazone zal zo van haar paard of zijn paard afstappen en zal hem in handen geven van de gastruiter. En onder begeleiding van Veronique Roorink.
zullen de paarden onder de gastruiter hun kunstje laten zien. En dan ook na afloop zal gevraagd worden aan de gastruiters hoe het gevoel was. Was het gevoel goed en wat voor punten deze paarden gaan krijgen. We gaan zo starten met de 4-jarige merries. Eentje in de baan en een 4-jarige hengst Ruin in de baan. En dat is bij de merries nummer 1, Isan van Broukhuizen, een Julius. De ruiter Amazone normaal is Sandra de Groot. De eigenaar is Sylvia Steinrukken uit Olsberg. En de fokker is ook Sylvia Steinrukken. Zij heeft zich van de week geplaatst voor de finale van vandaag. En de eerste hengstruin die we straks in de baan krijgen is Graaf van Vriesburg. Een jonge Johannes, normaal gereden door Jelmer Ketelaar. De eigenaar is de familie Age Okkema Siegerswoude. En de fokker is W.P. Elzinga en A.J. Roos uit Nijenholt Paarden. We zitten een paar minuten voor 3:30. En wat mij betreft mogen zo de eerste combinaties binnenkomen. De 4-jarige merrie, Isan, wordt gereden door Chris Epskamp. En de 4-jarige Graaf van Vriesburg wordt gereden door Bart Baks. Ik wens vooral ook de gastruiters heel veel rijplezier. En u natuurlijk kijkplezier. En we gaan genieten van deze mooie zwarte parels onder het zadel. En als we dat straks gaan zien, dan zijn we enorm gevorderd met het Friese paard onder het zadel. Ik kom nog een beetje uit het tijdperk dat het bestgaand rijpaard populair begon te worden op de fokdagen. En toen dachten we wel eens van, nou is het Fries wel een zadelpaard, een rijpaard? En als we nu gaan kijken, jaren later, we hebben natuurlijk prachtige evenementen allemaal onder het zadel. En natuurlijk, een aantal doen het ook echt in de echte hoge dressuur al super. Maar we gaan eerst bij deze jonge paarden kijken. Als eerste komt binnen Bart Baks met Graaf van Vriesburg, een jonge Johannes. Het zijn nog jonge paarden, dus even qua geluid en applaus even rustig. Ze zijn 4 jaar. Ze staan aan de begin van misschien wel een hele rijke dressuurcarrière. Nummer 21 is Graaf van Vriesburg, een jonge Johannes. En in eigendom van de familie Okkema uit Siegerswoude. Gefokt door Elzinga en Roos uit Nijenholt Paarden. En nummer 1, Isan van Broukhuizen. De jonge Julius. Wordt gereden door Chris Epskamp. Ik geef het woord aan Veronique Roorink. Die ze dit jaar ook heeft beoordeeld in de baan. En zal deze paarden nu ook van commentaar gaan voorzien. Goedemiddag allemaal. Ik had de eer om de voorselecties en woensdag en donderdag de halve finale te mogen jureren met een paar hele fijne collega's. En dit is uiteindelijk het resultaat geworden. Wij hebben van elke jaargang en de merries en de hengsten en de ruinen de 3 beste proberen te selecteren. Als we zo wel kijken naar die paarden, zeker die 4-jarigen, willen wij graag dat ze nog in een mooie natuurlijke balans lopen. Dat ze uit zichzelf daar eigenlijk al een beetje met die schoft omhoog willen komen. En als we nou zo even kijken, dan zien we bij beide paarden zien we dat al heel mooi terug. Dat ondanks dat ze misschien nog wel de omgeving wat spannend vinden, dat ze toch wel al mooi er zo wat in willen klimmen. En dat is wel een natuurlijke kwaliteit en daar kun je zeker de jonge paarden wel al op selecteren. Als we dan kijken naar de hengst die nu daar achteraan bij A loopt, die heeft natuurlijk heel veel front. Dus dat is een kwestie van een beetje, dat front ook goed managen, dat hij mooi op lengte er naartoe kan lopen. Maar we zien dat hij natuurlijk wel direct heel imponerend hier ronddraaft, hè? Met een heel mooi voorbeengebruik.
En wat opvallend bij dat paard is dat hij ook een hele mooie aansluiting vanuit het achterbeen heeft. Dus die brengt dat achterbeen echt heel actief onder de massa. En van daaruit kan hij zo die schoft omhoog tillen en er echt naartoe lopen. De merrie heeft natuurlijk iets minder front. Dat zal in de loop der tijd nog wel komen. Dus we zien nu ook dat ze heel ietsje kort in de hals wordt. Maar die maakt wel daar ook al die houding naar boven. En die heeft ook een mooi voorbeen, wat ze eigenlijk ver uit die schouder wegzet. En bij haar zie je ook een heel mooi aansluitend achterbeen. En dat vinden we zeker voor een talentvol dressuurpaard gewoon heel erg belangrijk. Dat ze van nature het achterbeen onder de massa plaatsen en niet net te ver naar achteren houden. We zien nu al dat er al meer ontspanning in komt. En dan zien we bij de merrie bijvoorbeeld ook dat die al wat mooier op lengte komt. Kijk, en de gastruiters zullen een klein beetje aanvoelen nu. Die moeten in een hele korte tijd natuurlijk een mening vormen over deze paarden. Dus die zullen een klein beetje spelen met wat tempowisselingetjes. Een klein beetje aanvoelen hoe de buiging gaat. Wat voor gevoel geeft het paard, zowel in je hand als in de overgangen en in de schakelingen. Kijk, we zien Bart nu al heel mooi zo'n beetje spelen met dat tempo. Geeft een keer gas. En opvallend is ook dat beide heren gewoon lekker blijven lichtrijden. Want het zijn nog maar jonge paarden, dus die hoeven nog helemaal niet doorzittend voorgesteld te worden. De enige taak is nu eigenlijk alleen gewoon even aan te voelen. Welk gevoel geven deze paarden en hoe vinden de gastruiters dat met het oog op de toekomst. Nou, inmiddels is Chris gaan galopperen. Ziet dat de merrie het gewoon allemaal nog een klein beetje spannend vindt. Maar bij haar opvallend is nou wel al dat ze eigenlijk helemaal niet zoveel tempo nodig heeft. Ondanks de spanning zie je toch dat ze eigenlijk heel relaxed qua galop, qua tempo hier rondgaat. Heeft ze een heel actief achterbeen. En ik weet zeker dat die galop nog veel beter kan gaan worden als ze zich daar nog net even wat meer op haar gemak voelt. Maar je ziet een grote sprong. Ze drukt flink van de grond af. En dat zal zeker ook in verruimingen bijvoorbeeld een hele goede kwaliteit zijn. Want dan kan ze makkelijk die sprongen nog meer verlengen. En zich nog meer met die schoft omhoog drukken. Nou, en als we dan kijken naar Bart, die hier nu bij C aan het galopperen is. Dan zie je een paard met heel veel afdruk. En nog steeds dat hele opvallende front, hè. Bart kan hem ook heel mooi zo op lengte een beetje naar voren uitleggen. Dat vinden we ook zeker een kwaliteit, want dat toont dat het paard een natuurlijke balans heeft. Dat hij dus niet alleen in de houding gehouden wordt door de ruiter, maar dat hij gewoon van nature makkelijk die galop zo aan elkaar kan houden. En dat er zo een keer even een foutje is, dat hij een keer omspringt, dat hij er een keer uitvalt. Dat vinden wij eigenlijk in deze competitie allemaal helemaal niet zo erg, want daar zijn het jonge paarden voor. En als ze perfect waren, ja, dan liepen ze op jonge leeftijd al zet. En dat kunnen we niet van ze verwachten. Ik zie toevallig nou die van Bart ook heel mooi zo'n stukje op mij afgalopperen. En dan valt ook op dat hij eigenlijk voor een jong paard ook al heel mooi rechtgericht is. Dus dat is dan eigenlijk direct een compliment naar de ruiter toe. Dat zo'n jong paard in de galop dan toch eigenlijk al de kracht en de macht heeft om zich recht in dat lichaam te houden. Nou zien we ze beide stappen. In de stap komt eigenlijk het stukje spanning altijd het snelst naar voren. En dat zien we nou, als we kijken naar de hengst zien we het ook. Die heeft even wat tijd nodig. Die stapt hier nu aan de achterkant. Die heeft even tijd nodig, zo'n aantal meters, voordat je ziet dat hij er alweer wat relaxter instapt. En dat hij nog meer overstap maakt. Die zit nog een klein beetje om zich heen te kijken. De merrie die toont zich nou eigenlijk wel al heel relaxed. En dan zie je dat ook direct in de stap terug. Dat ze nog losser door het lichaam gaat. Kijk, ze proest zelfs even. Dat ze meer overstap krijgt. Kijk, en ik kan het eigenlijk niet vaak genoeg benadrukken, maar wat opvallend is bij de hengst is dat hij gewoon eigenlijk vanaf het eerste moment met die schoft omhoog komt en zich eigenlijk direct weer, als echte hier presenteert. Ik denk dat we nog even een klein galopje linksom willen zien en dan zit de tijd er ook al wel bijna op. Kijk, nu zien we ook die van Bart, zelfs als hij hinnikt, hij blijft die kwaliteit in die galop houden. En waar wij dus heel erg op geselecteerd hebben, is die natuurlijke balans.
die gedragenheid die gewoon van nature al in zo'n lichaam zit. En sommige paarden hebben dat en andere paarden hebben dat van nature niet. En dan zal dat er allemaal aan gereden worden. Maar ja, dat wat je aan gedragenheid al van nature hebt, dat is gewoon 1-0 voorstaan als je denkt aan de toekomst in de dressuursport. En nu zien we dat de merrie toch wel echt een beetje spanning opbouwt. En dan zien we dat dat toch wel een klein beetje ten koste van de galop gaat. Ze is net even wat afgeleid. Maar alsnog zien we dat ze flink van de grond springt. Dat ze veel kracht heeft. Nou, zo hebben jullie een klein beetje mee kunnen nemen in wat er te zien was in de baan. De tijd zit er al wel op. Dus dat maakt dat wij gaan wisselen en dat we zo terugkomen met 2 nieuwe paarden. Dankjewel Veronique voor de uitleg bij deze 2 paarden. We houden ongeveer 7 minuten aan dat ze allemaal gereden worden per paard. En we zagen natuurlijk bij deze, het zijn nog jonge paarden, ze zijn nog maar 4 jaar. Maar ondanks dat doen ze het al voortreffelijk onder het zadel. En wat ik wel eens vaker bij het Friese paard zeg, wat willen we op dit moment nog meer? Als ze al zo lopen, dan moeten we denk ik al tevreden zijn op 4-jarige leeftijd. En moeten we ook heel zuinig zijn op dit soort paarden. Want de echte goede jaren gaan nog komen, denk ik. De gastruiters gaan zo afstappen van deze 2, stappen op de volgende paarden. Maar geven daarvoor nog even hun oordeel over het paard waar ze op gereden hebben. Die punten worden samengenomen met de punten die van de week staan. En dan zal er straks een winnaar uitkomen. We hebben eventjes de tijd nodig. En het is natuurlijk een prachtig onderdeel van deze centrale keuring. Deze dressuuraanleg. Beginnende bij 4 jaar. En dat zetten we door tot en met 6 jaar. De jaren natuurlijk dat de paarden zich gaan ontwikkelen in deze sport. Met 5 jaar worden ze waarschijnlijk weer beter en met 6 jaar nog. En daarna zijn ze klaar voor het, misschien wel het hele grote werk. Maar van deze 2 hebben we zeker genoten. Dan krijgen we zo de volgende 2. Iti Hinke van de Mersken. Een jonge Rommert in de baan. Gereden door Chris Epskamp. En Gjalt van de Boerenstreek wordt gereden door Bart Baks, een jonge Elias. De merrie Iti Hinke wordt normaal gereden door Jantine Slingerland. Mevrouw M. Slingerland is de eigenaar van het paard en de fokker is de familie Okkema uit Siegersenwoude. Gjalt van de Boerenstreek, de hengst, Ruin, is een jonge Elias, wordt normaal gereden door Ikje Baron. Eigenaar is Mark-Peter Spaan en Ikje Baron. En de fokker is A.H. Algra en Hilly Algra uit Ureterp. Het is even wisselen. En dan krijgen we zo de 2 volgende finale kandidaten in de baan. Eveneens 4 jaar. En er zijn natuurlijk mooie prijzen te winnen voor deze paarden. De hoofdprijs is €250, de eerste prijs. €100 voor de tweede prijs en €50 voor de derde. En er is nog eens een fokkerspremie, zit eraan vast. Alleen de eerste prijs
die krijgt €150. Dus niet alleen de rijders en het paard worden beloond, maar ook de fokker van de nummer 1 wordt beloond. We hebben de volgende 2 in de baan. Iti Hinke van de Mersken, een jonge rommert. En nummer 25, Gjalt van de Boerenstreek, een jonge Elias. En ik geef het woord weer aan Veronique. Nou, dan hebben we nu de volgende 2 paarden in de baan. Degene die nu draaft, dat is de... even kijken. Dat is Gjalt. Dat is natuurlijk ook weer een paard met veel front. En wat opvallend bij dat paard is dat hij eigenlijk weinig tempo nodig heeft. Als je hem ziet draven, dan gebeurt er eigenlijk al heel veel, zonder dat hij ook echt hard door de baan gaat. En dat maakt natuurlijk dat zo'n paard daarbij al aangeeft dat hij van nature gewoon al een hele goede balans heeft. Het paard is groot, dus het zal zeker ook nog wel de tijd nodig hebben om echt voluit op kracht te komen. Maar toch zien we nu al wel dat hij mooi gesloten is in het lichaam. Dat hij op een makkelijke manier zijn wendingen doorkomt. Hij mooi voorbeengebruik. En opvallend is dus die rust die ik net al benoemde. Als we kijken naar de merrie, toch iets een ander type. Die is natuurlijk ietsje kleiner en daardoor eigenlijk ook net even wat sneller in de beweging. Die heeft een heel actief achterbeengebruik. En eigenlijk een gelijk actief voorbeen. Kijk, de merrie die laat zich er nou al heel mooi inzakken. Dat is eigenlijk voor die jonge paarden wel even de manier om nou een beetje tot die rust en tot die ontspanning te komen. Zou misschien nog heel ietsje meer op lengte mogen. Maar dat is ook net of dat nu al kan of dat ze daar nog net even te gespannen voor is. Maar wat opvallend is, dat ze nou toch de hals kan laten zakken. Maar terwijl ze dat doet, toch eigenlijk met die schoft heel mooi wel omhoog blijft komen. En dat ze toch echt die balans kan vasthouden. Want als we kijken naar de toekomst van een dressuurpaard, dan willen we eigenlijk graag dat ze op jonge leeftijd al die balans hebben. Zodat je heel makkelijk die halshouding kunt aanpassen. En dat ze dus niet in één houding moeten lopen om het te kunnen bolwerken. Kijk, we zien nu Bart daar op de lange zijde voor de tribune langs al een keer wat schakelen. Dan zien we ook dat het paard heel makkelijk wat meer ruimte pakt. Als we kritisch zijn, zou die daar misschien nog net het achterbeen iets meer, of eigenlijk vooral directer onder het lichaam kunnen plaatsen. Maar wat ik al net noemde, het is een heel groot paard. En ik weet ook zeker dat die kracht vanuit het achterbeen ook alleen nog maar positief gaat ontwikkelen. Daar hebben ze soms gewoon wat tijd voor nodig. Wel is opvallend dat hij daar eigenlijk al dat voorbeen heel ver weg zet. Kijk, en nou kan hij ook al heel mooi op lengte voorgesteld worden. Bij dat paard is het belangrijk dat hij dat mooie front niet te hoog opdrukt. Want dan wil het op sommige momenten nog wel iets ten koste van dat ruggebruik gaan. Dat is, omdat hij jong is, willen we gewoon heel graag zien dat hij mooi over die rug blijft doorswingen. En dat is iets wat hij van nature eigenlijk al heel mooi aanbiedt, dat front. Alleen dat is altijd belangrijk dat je er als ruiter dan niet te enthousiast in meegaat. Want we zijn die jonge paarden aan het gimmen en aan het ontwikkelen. En dan moet je soms eigenlijk die paarden vragen 1 stapje terug te doen. Nou, zien we die van Bart, die zien we in galop. Nou, hij heeft een grote galop. Je ziet ook letterlijk dat hij in een paar sprongen de overkant van de korte zijde haalt. Daar kun je eigenlijk die jonge paarden wel aan afmeten. Je kunt soms gewoon sprongen tellen. En dan zie je al wel hoeveel ruimte en hoeveel kracht er in die galop zit. En deze heeft weinig nodig om een eind vooruit te komen. Kijk, nou zien we ook weer direct hoe makkelijk dat paard die hals erop zet en dat front gaat maken. En dan is het echt taak voor de Amazone of voor de ruiter om daar op de goede manier mee om te gaan. Dan zien we de merrie hiervoor ook al even een keer schakelen. Even kijken wat voor soort reacties geeft zo'n paard als je een keer aanvraagt om naar voren te gaan. En de
echt getalenteerde paarden, die blijven daar makkelijk in balans en die bieden eigenlijk al eerder extra aan dan dat je ze erheen moet duwen en dat het moeite kost en dat ze daar snelle drafritme kwijt zijn. Dus dat zien we bij beide paarden heel mooi. Die pakken die ruimte. We zien dat nu ook bij Gjalt voor de tribune langs. Dat hij daar makkelijk zo extra ruimte pakt en die schakeling naar voren maakt. Nou zien we nu de merrie bij C. We zien dat ze mooi lichaamsgebruik heeft. Dat ze mooi met die schoft omhoog springt. Ze heeft ook heel mooi knietje zo in die galop. We zien duidelijk dat voorbeen echt krachtig omhoog getild worden en naar voren geplaatst worden. Nou ja, en wat ik al net noemde, het zijn jonge paarden. Dus wij kijken ook gewoon wel een beetje door het stukje spanning of de onrustige momentjes heen. Daar gaat het nu eigenlijk niet eens om. Wij kijken naar de aanleg. En dan zien wij nu eigenlijk 2 paarden die zich heel fijn laten bewerken. Die van nature een hele mooie balans hebben. Kijk, we zien nu de merrie hier richting C rijden. Die krijgt al mooi de lengte. En nu zien we dat ze eigenlijk ook heel mooi haar beentechniek kan vasthouden. Terwijl ze ondertussen wel die hals laat zakken en zich zo mooi uitlegt. En dat is zeker een kwaliteit. Ze valt niet uit elkaar. Ze gaat niet harder draven. Ze kan diezelfde draf vasthouden. Terwijl ze zo mooi die lengte van de passen kan volhouden. Nou, dan zitten we inmiddels ook alweer een klein beetje aan de tijd. Dus ik denk dat beide paarden terug kunnen naar de stap. En dan kunnen we nog heel even een snelle blik werpen op de stap. Maar dan zit ook hier de tijd er alweer op. Kijk, als we kijken naar de merrie zien we direct dat ze zich loslaat in die stap. Ze zou misschien nog iets ruimer over kunnen stappen. Maar dat lichaamsgebruik wat ze toont is wel heel fijn. Kijk, en dat zien we hier bij Gjalt, die hier nu voor mij langs stapte. Zien we dat hij eigenlijk vanaf het eerste moment direct lekker ontspant. En grote passen met veel overstap door het lichaam naar voren maakt. Kijk, we zien nu ook bij de merrie dat ze al meer tot rust komt. En die stap wordt nu ook al ruimer en ruimer. Nou, nog een aantal minuutjes en dan komen we zo weer terug met 2 nieuwe paarden. Dankjewel, Veronique. Dat was de presentatie van Itty Hinke en Gjalt van de Boerenstreek. Evelien van Kooten zal weer even de ervaringen van de gastruiters noteren. Daar hangt weer een puntentotaal aan. Dat wordt gekoppeld aan het puntentotaal van afgelopen week. En dan krijgen we daar straks de winnaar uit. Dan gaan we naar de derde combinaties, zo in beide rubrieken. Tevens de laatste. En dan gaan we straks kijken wie wordt de beste 4-jarige merrie. En wie wint het 4-jarige hengsten ruinen onderdeel. Natuurlijk ook even een dingetje voor de gastruiters. Ze stappen van het ene paard. Het ene paard voelt wat actiever en heftiger aan dan het andere paard. Komt toch even iemand anders op je rug zitten. Vaak zijn deze jonge paarden niet zoveel ruiters gewend. Staan nog aan het begin van hun carrière. Dus ook voor de gastruiters is even het juiste gevoel krijgen bij het paard heel belangrijk. Zodat zij het paard ook optimaal kunnen presenteren, maar ook het goede gevoel bij het paard krijgen. Dan gaan we zo naar nummer 7 bij de 4-jarige merries. Itske onder het zwaluwnest. De jonge Maurits. Normaal wordt Itske gereden door Annette Verbeek. De eigenaar is BH Verbeek Vermolen uit Bleija. En de fokker is P.J. Vosters uit Reuzel. Bij de 4-jarige hengsten en ruinen krijgen we Gijs H. Een jonge Tjalle. Normaal gereden door Corina van der Bunt. Eigendom van Gebroeders Vermanen uit Ede. En de fokker is Jan Hellings uit Oudsbergen. Dus even wachten we op de combinaties. Ze zijn bijna alweer gewisseld van paard of ze zitten alweer op een andere paard.
Vaak de beugels moeten even op maat gemaakt worden. En dan krijgen we ze zo in de baan. En direct na de uitslag van deze 4-jarige merries en hengsten en ruien gaan we direct de prijsuitreiking doen. Na deze dressuuraanleg gaan we de Pavo Friso finale doen. Voor tuigaanleg, hengsten en ruinen, de eerste groep. En inmiddels komen ze weer mooi de bak binnenstappen. Deze twee mooie jonge Friese parels, zwarte parels. Itske onder het zwaluwnes. Een jonge Maurits. Gereden door Chris Epskamp. En Gijs H. De jonge Tjalle wordt gereden onder Bart Baks. Gijs H. is nummer 35 en Itske is nummer 7. En zoals u ziet, het zijn nog jonge paarden. Ze moeten even wennen aan de entourage. Maar er zitten mannen op die zijn wel iets gewend met paarden al. En als ze weer mooi rustig rondstappen en draven, geef ik het woord weer aan Veronique. Dan kijken we nu naar de laatste 3 van deze finale van de 4-jarige paarden. Hiervoor zien we de Merrie met Chris. Opvalt is dat ze eigenlijk direct al zich hier behoorlijk thuis voelt. Die geeft al wel een soort rust over zich. De hengst die vindt het nog ietsje spannender. Maar die kan hier rustig even de tijd krijgen. Kijk, als we kijken naar de Merrie, die loopt nou voor de tribune langs. Zien we dat ze zich eigenlijk al heel mooi in die hals er wat in laat zakken. Dat ze eigenlijk al heel ontspannen ronddraaft. En zij heeft een grote draf. Ze heeft veel ruimte. Ze zou misschien nog heel ietsje meer met de schoft omhoog kunnen. Maar dat is ook een stukje wat in de loop der tijd ook komt. Met goede training. En voor nu is die ontspanning en het lichaamsgebruik veel belangrijker. Ze heeft een sterk achterbeen, wat ook echt ver onder de massa komt. Dat zien we nu ook heel duidelijk als ze zo een keer een pasje verruimt. Als we dan kijken naar de hengst, dan zien we natuurlijk dat opvallende front. Hij heeft heel veel voorbeen. Voorbeen wat hij hoog optilt en ook dan eigenlijk vervolgens ver uitlegt. Want met alleen hoog optillen komen we er niet. We willen ook dat ze dat voorbeen dan vervolgens naar voren toe uitleggen. Hij heeft een achterbeen wat heel goed aanvult. Dus daar zit van nature al die geslotenheid en het stukje balans in. Zie je wel dat hij nog een klein beetje afgeleid hier is. Maar ondanks eventuele spanning kunnen die ruiters toch in een hele korte tijd wel voelen of ze een fijn paard onder zich hebben of dat er nog wat werk in zit. Nogmaals, die spanning, daar worden ze helemaal niet zozeer op afgestraft. Als we de aanleg maar kunnen beoordelen. Kijk, de hengst die hier nu bij C is, die heeft een hele grote galop. We zien dat achterbeen een heel eind boven het zand naar voren geplaatst worden. En het opvallend is bij dit paard dat hij dus niet alleen dat actieve achterbeen heeft, maar dat hij hem ook echt onder zich door naar voren plaatst. Er zijn ook wel paarden die een actief achterbeen hebben, maar daar alleen maar mee naar voren duwen. Dus die zichzelf juist van het achterbeen afduwen. En bij de hengst is heel opvallend dat hij zich echt op dat achterbeen zet. Nou, hij klimt er natuurlijk met die schoft goed in. Heeft natuurlijk ook gewoon heel veel front. Dus het plaatje is eigenlijk al direct heel mooi. En nou was zijn overgang misschien nog wel echt een beetje een jonge paardenovergang. Dat was nog niet helemaal vloeiend. Maar toch zagen we dat hij vanaf de eerste pas weer in balans komt. En dat voorbeen uitlegt, van achteren onderschuift. En dat is zeker een kwaliteit. Zie je nu de Merrie stappen. Is heel actief. En zij komt ook mooi zo uit die schouder. Zou misschien nog net één slagje meer ontspannen kunnen. Maar dat vinden we ook eigenlijk helemaal niet gek met deze entourage. Dat daar nog ietsje spanning in zit bij die 4-jarige paarden.
Kijk, nou wordt ze al relaxter en dan zien we ook direct dat ze gewoon nog mooier door dat lichaam gaat stappen. En dan zien we de hengst nu over de diagonaal stappen. Een hele vlijtige stap. Zou misschien nog heel iets meer uit de schouder komen. Maar ik weet ook zeker dat als hij nog relaxter is, dat dat ook nog weer beter wordt. Maar opvallend is daar ook dat achterbeen wat opgepakt wordt en direct heel actief naar voren doorgeschoven wordt. En dat zien we bij die hengst dus heel opvallend eigenlijk in alle 3 de gangen. Dan kijken we ondertussen naar de galop van de merrie. Die heeft een grote galop. Die met een voorbeen wat ze ver weg zet. We zien wel dat ze nog een klein beetje veel tempo nodig heeft. En dat zie je wel vaker met paarden met veel kwaliteit in de galop. Dat ze dat gewoon dan nog niet de kracht hebben om dat allemaal op dat achterbeen te houden. Maar we zien wel dat ze mooi van de grond springt. Dat ze mooi met de schoft omhoog gaat. Dus de galop gaat zeker wel de goede kant op. Kijk, we zien nu ook als we kijken naar de hengst die nu bij A galoppeert, direct weer dat hij eigenlijk met een hele mooie geslotenheid kan galopperen. Er gebeurt ontzettend veel. Als we puur kijken naar de grond, dan zien we dat hij gigantisch van de grond komt met heel veel actie. En ondanks dat gaat er toch een mooie rust van uit. En dat is zeker weten een kwaliteit. Kijk, de merrie krijgt nou heel mooi de kans om er zo wat in te zakken. En we zien ook dat zij heel mooi die hand wil volgen. Dus dat is eigenlijk ook direct een complimentje naar de eigen ruiter toe. Dat zo'n paard zich in zo'n omgeving toch durft te ontspannen en mooi die verbinding gaat opzoeken. En als we dan nu kijken naar de hengst, dan zien we dat hij daar eigenlijk direct vanaf zijn overgang zichzelf weer heel mooi presenteert. Houdt nog wel iets die spanning daar op de tribune. Kijk, en Bart laat hem nou ook een klein beetje zo erin zakken. En dan zien we ook dat hij, ondanks die spanning, toch wel heel mooi de verbinding blijft opzoeken. En er nu naar de hand toe in wil zakken. En als we dan zien dat ze zakken, en als we dan even snel ondertussen kijken naar wat er van die draf overblijft, dan is dus opvallend bij de hengst dat hij dus ook gewoon heel goed blijft draven. Nou, dan zijn we denk ik inmiddels weer toe aan de conclusie van de gastruiters. Dus dat zal hier genoteerd worden en dan uiteindelijk kunnen wij met een eindresultaat komen. Mooi. Dankjewel Veronique voor de 2 laatste 4-jarige paarden, merries. We hebben ze alle 3 om 3 gehad. We wachten even op de uitslag. We krijgen ze zo terug in de baan met de eigen ruiters. Maar ze zei wel... De gastruiters gaan de bak uit, leveren hun paard weer in bij het vertrouwde adres, bij de vaste Amazone of ruiter. Deze gaan plaatsnemen op de paarden. De laatste uitslagen worden geteld. En dan gaan we zo kijken wie wordt er bij de 3-jarige merries winnaar en wie wordt er bij de 4-jarige hengsten en ruinen winnaar.
We krijgen zo eerst de 4-jarige merries in de baan. En deze gaan we dan plaatsen van 3 naar nummer 1. En daarna de 4-jarige hengsten en ruinen. Dus even een momentje. En ik kan u verzekeren, de gastruiters die hebben allebei 3 om 3 gereden en ze hebben het zweet behoorlijk op het voorhoofd staan. Altijd weer spannend als je op een nieuw paard stapt, een jong paard die je niet kent. Als de Amazones en ruiters klaar zijn, dan mogen de 3 merries in de baan komen. Isan, Itihinke en Iske, jullie mogen in de baan. En dan mogen jullie even rustig rondstappen. Het was even punten optellen. Ten eerste dank aan de gastruiters. Die gaan we vanmiddag nog een aantal malen weer terugzien op de 5- en 6-jarige paarden. Maar we krijgen eerst de uitslag van deze 3 prachtige merries. 4 jaar oud. Van de week gereden door Sandra de Groot, Jantine Slingeland en Annette Verbeek. En vanmiddag zijn ze gereden door de gastruiters. En dan gaan we meteen maar over naar de prijsuitreiking. En als derde mag opstellen Iske onder het zwaluwnest met 72,9 punten.
En dan mag rustig even applaudisseren. Mag je even opstellen bij de ringmeester. Als tweede mag opstellen Iti Hinke van de Mersken. Met Jantine 74,25. En natuurlijk verdient zij ook een applausje. We doen het voorzichtig. Het zijn nog jonge paarden. Ja, dan blijft er maar eentje over. En die mag opstellen als winnaar in deze rubriek. De 4-jarige merries Pavo Friso. Isan van Broekhuizen. De jonge Julius, en gereden door Sandra de Groot. Vak 75,6. De fokker. En dan willen we graag de fokker van Isan ook in de baan. Sylvia Steinrukken. Die is aanwezig, heb ik begrepen. En ze is er. Want het is zeker niet onverdienstelijk. U heeft ook een hele mooie prijs gewonnen. Want natuurlijk krijgt de fokster van dit hele mooie paard ook een prijs. En ik denk dat zij ook zeer trots is dat ze dit hele mooie paard gefokt heeft. Maar desalniettemin, we hebben ook een hele mooie Iti Hinke staan en een hele mooie Iske. 3 prachtige parels, 4 jaar oud. En de ene keer worden de prijzen uitgereikt door het tweespan of samen met het tweespan. En nu wordt de prijs uitgereikt door Pavo. De 2 grote sponsors al jaren van dit evenement, volgend jaar al 10 jaar. En gaan dat nog een aantal jaren doorzetten volgens mij. En daar zijn we natuurlijk heel blij mee. Ze staan mooi opgesteld. Nummer 1, Isan. Nummer 2, Iti Hinke. En nummer 3, Iske. Fokkers, eigenaren, maar ook de Amazones die met deze prachtige paarden mogen rijden. Van harte gefeliciteerd. En we wensen jullie nog heel veel succes de komende tijd, de komende jaren denk ik. Want ik zeg altijd, het zijn Friese paarden, doe er voorzichtig mee, wees er zuinig op. Over een paar jaar zijn ze pas in de kracht van hun leven. Van harte gefeliciteerd. En volgens mij zijn de foto's gemaakt bijna. Ik weet niet of Piet weet hoe de camera werkt. Ja, weet je Piet? Mooi. Dus in ieder geval, dankjewel. En op aanwijzen van de ringmeester gaan we een prachtige ereronde maken. En misschien kunnen we daar wel iets een applausje bij doen. Even in het midden met z'n allen. En dan gaan we genieten van deze mooie parels. Voorzichtig. We voeren het applaus ietsjes op. En blijven de paarden er mooi rustig onder. Dan maken we het nog iets gekker, maar niet te gek. Maar als ze later in de dressuurbaan komen met veel publiek, zullen ze eraan moeten wennen. Geweldig mooi. Drie prachtige paarden. Van harte gefeliciteerd. Ja, en de kampioen wil even ook laten zien dat ze de kampioen is. Dus we gaan nog even een keer genieten.
Even rustig. Muziek ietsjes terug. Want zoals ik al zeg, we willen absoluut geen ongelukken. Geweldig, dankjewel. We gaan nog 1 keer genieten. Ze krijgt er geen genoeg van. Laat het maar lekker gaan. Kan niet zo ver weglopen. Dankjewel. Een geweldige presentatie, een geweldig paard. Maar zeker de andere 2 waren ook hele mooie, echte kanjers. Dan krijgen we de 4-jarige hengsten en ruinen in de baan. Graaf van Vriesburg, gereden door Jelmer Ketelaar. Gjalt van de Boerenstreek, als het goed is, gereden door Ikje Bron. En Gijs H., de jonge Tjalle, gereden door Corina van der Bunt. En deze puntentelling zat heel dicht bij elkaar. Gijs H. is inmiddels binnen. Jelmer is binnen met Graaf van Vriesburg. Dan hebben ze alle 3 weer in de baan. We mogen de Lintendames ook weer in de baan hebben. Drie hele mooie combinaties. En wat betreft de puntentelling zaten ze ook heel dicht bij elkaar. Hoge punten gekregen van de gastruiters. En volgens mij mogen de Lintendames naar binnen komen. Dan gaan we zo over naar de prijsuitreiking. Laat ze nog even mooi rondgaan. Inmiddels, de dames staan in de baan om de prijzen uit te reiken. En dan willen we graag als eerste opstellen de nummer 3. Nummer 21, Graaf van Vriesburg, de jonge Johannes onder Jelmer Ketelaar. Dan als tweede mag zich opstellen. En dan wordt het natuurlijk spannend, want het staat allemaal heel dicht bij elkaar. Gjalt van de Boerenstreek als tweede en als eerste mag opstellen Gijs H. Gjalt onder Ikje Baron, de jonge Elias. En nummer 35, Gijs H., de jonge Tjalle onder Corina van der Bunt. De winnaar in deze rubriek met 82,9 punten. De nummer 2, 82,5 punten. En de nummer 3, 80 punten. Dus het staat allemaal heel dicht bij elkaar. 3 zeer aansprekende paarden volgens mij. De prijzen worden uitgereikt door Pavo, de grote sponsor van dit evenement. Samen met Friso, het tweespan. Al jarenlang verbonden aan dit onderdeel. En dat zullen zij waarschijnlijk ook nog jarenlang blijven doen.
En je ziet, het zijn nog jonge paarden, ze vinden alles nog heel spannend. En dan willen we natuurlijk weer de fokker van het paard, Gijs H. in de baan, Jan Hellings. Hij was vanmorgen aanwezig en volgens mij is hij nog wel aanwezig. Dus graag Jan Hellings even bij dit prachtige paard. Ik weet niet of Jan nog aanwezig was. Hij was in ieder geval vanmorgen aanwezig en hij zou ook blijven vandaag. Jan staat aan de bar. Die maakt de envelop met geld al op, denk ik. Maar in ieder geval 3 prachtige paarden met een hele mooie kampioen. Maar de andere 2 zijn zeker niet veel minder. Het staat heel dicht bij elkaar. We gaan het weer rustig proberen met een muziekje. En een beetje applaus. En vaak, het Friese paard wordt er alleen maar mooier door. Geweldig. Nummer 1, Gijs H. Nummer 2, Geld van de Boerenstreek. En nummer 3, Graaf van Vriesburg. Van de week al gekwalificeerd, alle 3 voor deze finale. En vandaag gereden door de gastruiters. Bedankt voor de deelname. En dan gaan we zo over naar de Pavo Friso met tuigaanleg. En geef ik het woord aan Henk Dijkstra. Nou, nog 1 keer dan. We gaan nog 1 keer genieten van de kampioen. En dan gaan we er nu uit, zegt de ringmeester. Ja, ik heb te luisteren naar de ringmeester. Het is mooi geweest. Dat is Henk. Pas op. Even de uitgang vrij. Mooi. En dan geef ik de microfoon aan Henk Dijkstra. Helemaal los? Denkt u? Kan je een nieuwe omroep? Ik ben er net uitgevallen. Wel. Goedemiddag, dames en heren. We gaan beginnen aan de eerste selectieronde voor hengsten en ruinen in het kader van de Pavo Friso bokaal. Voor jonge Friese paarden met tuigaanleg. We hebben ze verdeeld in een 2-tal groepen. De jury die staat hier naast me, de heer Nico Kalis uit Boil en Harm-Jan Veenstra uit Oosterstreek. Zij gaan bepalen wie we straks gaan uitnodigen voor de finale. Goed, met nummer 2 aan de wagen. U kent hem natuurlijk allemaal. Sieber Minkema, hij presenteert Gaucho Jede van de hengst Mees 497. De moeder is Juwiel H. van Lutkepijem, een model Sportmerrie.
Fokkereigenaar stal Jede te Vledder. Met 119. Hidde van Skarren. De jonge Marcus 491 uit Wietske van Skarren, een sterdochter van Andries. In eigendom bij mevrouw Leslie Agricola in Scharsterbrug. Dan met 67 Alvier Woutman van de hengst Tjalle uit Xavieren Dame. Fokker Ide Vries in Droge Aam. En gereden door de eigenaar Fijke Holtrop. Natuurlijk 166 Germ B van de hengst Nane 492 uit de Rindertmoeder Fokker S. Hoisma in Broek in eigendom bij familie Hart van Veen in Boelenslaan, gereden door Jelmer Chardon. Dat zijn de deelnemers aan deze eerste groep hengsten, dan wel ruinen. Een mooie kleine selecte groep. En we gaan eens kijken of hier het nieuwe tuigtalent voor het komende groene seizoen volgend jaar rondloopt. Zeker tuigpaardrijders die kijken altijd reikhalzend uit naar dit soort wedstrijden, waarin ze kunnen bepalen of er mogelijk talent rondloopt waar ze iets mee kunnen voor de komende jaren. Voor het merendeel allemaal geroutineerde rijders in de baan. 1 dame die het gaat opnemen tegen 3 heren. En we gaan eens kijken of zij hier de nodige potten weten te breken. En de heer Kalis is intussen gestart met de inspectie. En collega Harmjan Veenstra, natuurlijk ook bekend uit de tuigpaardensport, die staat al klaar om samen met hem straks deze groep te beoordelen. En voor de duidelijkheid, na afloop van de tweede groep maken we bekend wie er uitgenodigd zullen worden voor de finale. Mijn ringmeester Pieter Landheer, die heft de hoed ten teken dat de wedstrijd kan beginnen. Ze gaan afrijden op de rechterhand en u mag natuurlijk van harte meedoen. Als u vindt dat er aanleiding is om enthousiast te worden, ik zou zeggen, laat u niet onbetuigd en geniet van deze toekomstige Friese tuigpaarden, de toppers in spe. Kijk, dat is wat we graag zien. Show met Friese paarden in de hoofdrol. Een mooi front, een grijpend, actievol voorbeen en een sterk ondertredend achterbeen. Ja, ja, kijk eens wat een toppers in de baan, dames en heren. Nou, talentvol, dat zijn ze. Dat is zeker. En met Siebren Minkema aan het hoofd gaan we van hand veranderen. Let u op het middenterrein. Ja, ja. Kijk hem eens lopen, die Gaucho Jede. Paarden met aanleg. Schitterend om te zien. Opstellen mag. 2, 166, 67 en 119. 2, 166, 67 en 119.
Goed, dat was de eerste groep. Heren en dames uiteraard, heel erg dank voor jullie schitterende presentatie. Jullie moesten het spits afbijten en uiteraard ook de toon zetten. Dat is volledig gelukt. Ik verzoek u vriendelijk om af te rijden op de rechterhand. Nog 1 ronde om het publiek te danken voor uw inspanningen en om het publiek de gelegenheid te bieden om u te ondersteunen met een daverend applaus. En gaan we zo dadelijk door naar de tweede groep en daarna wordt pas de selectie bekendgemaakt. Muziek en uw applaus. En dan komt hij nog een keer. Gaucho Jede met Siebere Minkema. Een prachtig begin van deze eerste groep. Veel kwaliteit in die eerste groep. En we gaan eens kijken of groep 2 net zoveel kwaliteit in zich herbergt. En daarna bepalen we welke paarden worden uitgenodigd voor de afsluitende finale. Natuurlijk hebben we straks verderop in het programma nog het erekampioenschap voor de regionale open klasse. Daar gaan we natuurlijk ook met elkaar van genieten. Maar we maken ons nu eerst op voor de tweede groep van deze Pavo Friso bokaal. Tuigaanleg voor jonge Friese paarden 4, 5, dan wel 6 jaar oud. Als eerste komt binnen Falco RH onder nummer 58. De vader is de hengst Tjalle 454. De moeder Rianne H. van Jasper. Fokker T. Hettinga in Arem. In eigendom en gereden door Jelle van der Kooi in Sint-Nicolaas H. Dan met 94 Gjalt van de hengst Bene 476. Uit de Mauritsmoeder. Fokker en Leijendekker in Witmarsum, in eigendom bij en gereden door Pieter Okkema te Witmarsum. 85 Verre van Hovenierswester, van de hengst IJse 489, uit een Ulkemoeder, Fokkereigenaren GNL Wester te Tjerkgaast, gereden door Gooitse Wester. En tenslotte 184 Aaron B. van de hengst Jouwe 485, uit een Duitse moeder, Fokker mevrouw LMH Beutenhof in Onna, in eigendom bij Stal van de Viervoeken in Siebrandburen en gereden door Augustine Zoekstra. Opnieuw 4 kanshebbers op de finale in de strijd in deze tweede groep. En onderwijl is de heer Kalis al begonnen met de inspectie, waarbij natuurlijk extra gelet wordt op zaken die niet kloppen, zoals, om maar even een voorbeeld te noemen, of de paarden niet op dubbele ijzers lopen. Dat is in deze klasse, in deze Pavo Friso bokaal, niet toegestaan. En of ze voor de rest ook op de juiste wijze zijn ingespannen en aangetuigd. Goed. Een mooie kleine groep, ruimte in deze schitterende hal hier in Gaasterland. We gaan eens kijken of hier in deze groep net zoveel kwaliteit te bewonderen valt als in de eerste groep. We zijn afgereden op de rechterhand. Een behoorlijk gevulde prijzenpot bij deze Pavo Friso bokaal tuigaanleg. €250 voor de winnaar, dan 150 en tenslotte €100 te verdienen straks in die finale.
En natuurlijk ook deze heren proberen het onderste uit de kant te bewerkstelligen. Om op die manier de jury zeker ook te imponeren. Harm van der Meulen, die licht zijn hoed ten teken dat we van hand gaan veranderen. En het is nu aan Falco, aan Gjalt, aan Verre en Aaron de mogelijkheid om op de linkerhand de jury te overtuigen van hun talenten. Waarbij natuurlijk ook het tempo nadrukkelijk een rol speelt. Het gaat niet om de snelste verrichting, maar om de mooiste verrichting. Waarbij die paarden mooi op eigen benen we komen in de beslissende fase ook voor deze eerste groep. 184, 58, 85 en 94. Dat is de volgorde. Goed, dat was de presentatie van de tweede groep in het kader van de Pavo Friso Bokaal 2022. Jonge Friese paarden met tuigaanleg. De heren overleggen nog welke paarden straks uitgenodigd worden voor de finale. Ik zou zeggen, we gaan een afsluitende ereronde voor deze groep rijden. En dan hoort u zo dadelijk via de microfoon welke paarden worden uitgenodigd voor de finale. Aan kop dus Aaron B, dan Falco, dan Verre en tenslotte Gjalt. Goed, dan heb ik voor de deelnemers aan deze twee groepen hier de finalisten. Die zijn aangewezen door de jury. 2, 166, 67, 184 en tenslotte 58. Ik herhaal, voor de finale straks zijn uitgenodigd catalogus nummer 2, 166, 67, 184 en 58. Een spannende finale straks. En we gaan uiteraard naar het volgende programmaonderdeel. En ik kijk waar mijn collega Dick Brummel zich bevindt. En hij krijgt van mij de microfoon terug. Nog even een keer op verzoek. De finalisten voor de Pavo Tuigrubriek Hengsten en Ruinen. Nummers 2, 166, 67, 184 en 58. Dat zijn ze. Het woord is aan Dick. Dankjewel Henk. Voordat we overgaan naar de Pavo Friso Dressuuraanleg, de volgende groep 5-jarigen, krijgen we eerst
nieuw op de centrale keuring wat afstammelingen van hengsten te zien. Dit jaar is dat Elias, Rommert en Hulbran. De eerste die we zo in de baan gaan krijgen zijn de afstammelingen van Elias. Helaas is Elias er zelf niet. Mark-Peter is zelf ook niet aanwezig. Thuis even wat problemen volgens mij met de kleine jongen. Maar in ieder geval... ik ga even kijken of Ikje Baron aanwezig is. Ja, het is even wachten. We hebben nu 2 Eliassen in de vooropstelling. En volgens mij komt de derde er ook aan. Dat is Hildau, hè? Ja. Elias is zelf niet aanwezig. Het zoontje van Mark-Peter en Ikje is gisteravond met spoed naar het ziekenhuis gegaan. En ik hoor net van Ikje dat alles weer goed is. Maar dan moet er toch even eentje thuis blijven en oppassen op de kleine. Verder geen problemen, maar helaas hebben we Elias, onze promotor van het Friese dressuurpaard, helaas niet in de baan. Maar wel 3 prachtige, mooie afstammelingen van deze hengst. Een hengst die natuurlijk zelf uitblinkt in de dressuurbaan. Maar ook zijn nazaten doen dat zeker ook verdienstelijk. Hier hebben we 3 paarden in de baan, 3 afstammelingen van Elias onder het zadel. En ik moet even kijken, ik heb wat informatie gekregen. Volgens mij lopen voorop Hildau van de Brinkhof, Elias, maal Norbert, maal Brandus. Een 4-jarige eerste premiester met Marit de Vries op het zadel, als ik het goed heb. En ze knikt ja. Behaalde een dubbele A-score in de IBOP en is eerste premie ster geworden. Inmiddels start ze succesvol in de L1 dressuur en zal ze aanstaande zondag ook meedoen in Ermelo met het El Raco Nederlands kampioenschap dressuur. Dan gaan we naar Kai van de Demro Stables. Ik moet even heel goed kijken. Ja, die gaat nu voor de hoofdtribune langs. Elias maal Pier maal Vetse. 3-jarige Veulenboekhengst. Dus staat nog aan de carrière van zijn dressuurloopbaan. Behaalde een AA-score in de test. Dus ook een paard met veel aanleg.
En dan gaan we naar de laatste. En die hebben we vanmiddag al een keer gezien. Kjeld van de Boerenstreek. Elias, maal Tjalle, maal Beert. 4 jaar Veulenboeghengst. Hij wordt voorgesteld door Ikje Baron. En hebben haar natuurlijk ook gezien in de Pavo Friso voorstelling. Jullie mogen wel even met z'n drieën naast elkaar opstellen. Paarden allemaal geroemd om de 3 goede basisgangen. De stap, de draf en de galop. En we zien al wat meerdere kunsten die deze paarden kunnen. Maar we willen ze graag even netjes opstellen. En mogen jullie even naast elkaar gaan staan. Natuurlijk krijgen jullie een kleinigheid. Maar we zijn ook even heel nieuwsgierig. En ik ga het toch even aan Niekje vragen. Hoe het op het moment met Elias is. Elias gaat goed, zoals altijd. Die doet, normaal zou hij hier zijn. Maar gisteren hadden we een ongelukje met mijn zoontje. Dus het lijkt allemaal goed. Maar Peter is bij hem. Dus hij is hier helaas vandaag niet. Maar volgende keer is hij er weer bij. Ik weet dat er mensen waren die graag Elias hadden gezien. Maar op dit moment is jullie zoontje even belangrijker. Er zijn soms andere dingen in het leven dan alleen maar paard. Ik weet dat bij jullie het leven eigenlijk bijna altijd om het paard draait. Prachtige mooie afstammingen van Elias. Paarden met veel ras. En zoals we zien ook paarden met veel sportaanleg. We gaan nog even genieten van deze 3 mooie Eliassen. En we wensen natuurlijk Mark-Peter met Elias zelf heel veel succes nog in de komende periode in de dressuurbaan. Maar ook met zijn andere paarden. Maar we gaan even genieten. We geven ze een applaus. Volgens mij kunnen ze dat wel hebben. En een muziekje eronder. En dan gaan we zo even een keer van de hand veranderen. En dan genieten we nog even van deze 3 mooie Eliassen. Geweldig dat jullie de moeite hebben genomen om hier naartoe te komen. Dank je wel. Kijkt u eens even. Geweldig. Het zijn nog jonge parels, jonge paarden. En we weten zeker dat we de komende jaren nog gaan genieten van deze 3 toppers uit Elias. Dank je wel. En de volgende keer gaan we ook weer van de vader van deze genieten, Elias zelf. Dankjewel. En nog een applaus voor deze 3 mooie paarden. En soms moet je attent blijven. Dankjewel. Kijk even uit met het gladde beton. We willen geen ongelukken. En dan gaan we zo over naar het volgende onderdeel. Geef de microfoon aan Henk Dijkstra. Dick, jongen. Dankjewel, Dick. Gaan we naar de finale voor de hengsten, dan wel ruinen. 5 paarden geselecteerd. Als eerste met 2 aan de wagen. Gaucho Jede, de combinatie Mees 497, maal Tjalle, Fokkerstal Jede te Vledder. In eigendom bij de combinatie Minkema en Schreuder in Friese Palen. En uiteraard gepresenteerd door Sibren Minkema. Met 67, al 4 Woutman. Een jonge Tjalle uit een harmenmoeder, Fokker Ietsen de Vries in Drogeham. Een rijder-eigenaar Fijke Holtrop in Baaium.
Dan met 166 Germ B, de Nanekeer Rindert. Fokker S. Hoosma in Broek in eigendom bij familie Harm van Veen in Boelenslaan. Rijder Jelmer Chardon. 58 Falco RH. Tjallemaal Jasper, Fokker T. Hettinga in Arm. En rijder Jelle van der Kooi in Sint-Nicolasga, tevens eigenaar. En tenslotte 184 Aaron B. van de hengst Jouwe 485 uit een Duitse moeder Fokker mevrouw L.H.M. Beutenhof in Onna in eigendom bij Stal van de Vierhoeken in Siebrandburen. Gereden door Augustinus Hoekstra. Dat zijn de grote kanonnen in deze finale. 5 in getal. En deze heren gaan onverbiddelijk de strijd aan zo dadelijk. Om die felbegeerde Pavo Friso bokaal. En natuurlijk die geldprijs van €250 voor de winnaar. 150 voor de tweede plek en 100 voor de derde positie. Dat is de inzet en natuurlijk ja, de eer als je zo'n Pavo Friso bokaal op je naam weet te schrijven. De inspectie is naar tevredenheid verlopen. Ringmeester Pieter Landheer heeft het sein tot afrijden gegeven en we gaan genieten van Sibere Minkema met Gaucho Jede. Feike Holtrop met Alvier Bootman. Jelmer Chardon met Germ B. Augustinus Hoekstra met Aaron B. En Jelle van der Kooi met Falco RH. En moedig uw favoriet maar aan. Wat een toppers in de baan, dames en heren. Kom mee, laat uw enthousiasme maar even horen. Ze zijn van hand veranderd. En kijk die Sibere Minkema, vol vuur is hij aan het rijden. Maar dat geldt natuurlijk ook voor good old Feike Holtrop. En Jelmer Chardon dan, met die Germ B. Aaron B. met Augustinus Hoekstra. En Falco met Jelle van der Kooi. 2 en 166. 2 en 166. Dan 58, 67 en 184. Ja, bijzonder snelle besluitvorming van de jury houdt natuurlijk ook rekening met het feit dat dit in principe nog jonge paarden zijn. En die hebben al een koers achter de rug. Ze moeten nu natuurlijk in zo'n finale nog weer een keer voor 100% aantreden. We geven ze even gelegenheid om op adem te komen. En natuurlijk bij een finale, daar hoort natuurlijk nog eventjes over gereden te worden. En ik mag daar zo dadelijk, als de paarden even op adem zijn gekomen, Pieter Landheer, de eerste 2 binnengeroepenen voor uitnodigen. En dat betekent een titanenstrijd tussen deze beide heren, Minkema en Chardon. En nou zal de boeter, Jild de heren. Pieter Landheer. En dames en heren, bent u er klaar voor? Ja, daar komen ze. De 2 toppers uit deze groep. Ja, dat is tuigpaardensport, dames en heren. Ja, daar komt hij. Gaucho Jede. En daar komt Germ B. Ja, zegt u het maar.
Kijk ze marcheren. Wat een beweging, wat een front toch. Heerlijk. En nu wordt het ernst, dames en heren. Erop of eronder, Jelmer Chardon en Sieber Minkema. Oh, en wat zijn de verschillen klein. Wie grijpt hier de winst in deze fantastische finale? Goed, en de winst die gaat naar Sieber Minkema. Jongen, wat een fantastische ontknoping van deze finale. Wat moesten die heren rijden? En wat waren de verschillen klein? Om in wielertermen te spreken, een banddikte, dames en heren. En natuurlijk willen we dan graag weten waarom of de jury dan uiteindelijk voor Gaucho Jede met Sieber Minkema heeft gekozen. Het woord is aan Harm-Jan Veenstra. Ja, goedemiddag allemaal. Het was een zeer spannende strijd met twee paarden die er echt uitliepen. En we hadden ook een heel klein beetje discussie onder elkaar. De ene wou die, de andere wou dat. En hebben we toch gekozen voor Sieber met nummer 2. Die is iets rustiger in de aanleuning. Ik vond de tweede, die was iets... Jelmer die zat volop in de strijd. Misschien net wat te veel eraan. Daarom hebben wij gekozen voor het rustigere beeld. En over de beweging zijn ze ex-eco. Maar je moet kiezen. Wat hoor ik? Boe? Nee jongens, het is gewoon heel moeilijk. Allebei gefeliciteerd. Dankjewel, Harm-Jan Veenstra, voor je explicatie in deze rubriek. Natuurlijk, de verschillen zijn klein. En laten we vaststellen dat we met elkaar toch een fantastische finale hebben kunnen beleven. Wat een talent, wat kunnen we hier de komende jaren hopelijk nog van genieten. En Sieber, jij hebt de Pavo tuigaanleg alles vaker op je naam geschreven. Maar het is nog niet vaak voorgekomen dat er zo voor gereden moest worden, heb ik het idee. We hebben jaren terug 1 keer zo'n strijd gehad. En dat was ook met Jelmer. En dat was met Filou toen, SB en IJzer. Toen was IJzer nog niet goedgekeurd. Dat was hetzelfde soort strijd. Ik vind het alleen maar mooi. De voorpret voor deze wedstrijd was voor ons al leuker. Want we hebben heel veel gespart met elkaar. Ik stuurde filmpjes van mijn paard naar Jelmer. Jelmer stuurde filmpjes van zijn paard naar mij. Ik zei, jij denkt dat jij wint, maar ik ben aan training. Dan ging hij weer meer trainen. Dus we hebben heel veel lol samen. En het pakt nou zo uit, vind ik hartstikke leuk. Maar als het andersom was geweest, ook prima. Ik heb goed gereden, ik heb een goed paard. Dat is ook een goed paard. Het zijn allemaal goede paarden. En ik ben zo blij en ik hoop dat deze competitie in stand blijft. Want we hebben gewoon behoefte aan goede tuigpaarden. Dus ik roep ook andere mensen op. Kom met je paarden, want je hebt soms een talent dat je het niet weet. Een prachtige slot van je betoog, Sieber. Daar sluit ik me van harte bij aan. Dankjewel. Nou, natuurlijk ook even bij Jelmer horen. Ja, dan ga je strijden ten onder. Maar wat was het een fantastische strijd. En echt een banddikte verschil. Ja, maar het is geweldig om hier te rijden. En met zulke collega's en zulke paarden, wat Sieber zegt. We moeten zorgen dat we wel tuigpaarden blijven houden. Ja, dan is het natuurlijk geweldig om hier met 5 top tuigpaarden de strijd aan te gaan. Dat is genieten. Nou, gefeliciteerd. Goed, dames en heren, gaat u er nog maar eens even voor staan om deze fantastische finalisten te bedanken voor hun fantastische strijd. En klapt u even mee.
Wat een feest, dames en heren, hier in Harig vanmiddag bij deze finale. Sibere Minkema, Jelme Jardon, Jelle van der Kooi, Fijke Holtrop en natuurlijk ook Augustine Zoekstra. Bedankt voor deze fantastische finale. Whatever you want. Dagpaarden, dat willen we. Frieske tuurgiendes. Krijg ik even van Albert Minkema door voor de liefhebbers dat hij de komende winterperiode een tuigpaardcursus gaat opzetten met Mechtelt van der Kooi. Kunt u zich aanmelden bij de vereniging Het Friese Tuigpaard. Dick, het woord is aan jou. We praten nog even na over het tuigen. Een geweldige rubriek was dit. Ook mooi om naar te kijken. Iets meer spektakel dan onder het zadel, maar zeker, dat is ook mooi. We gaan verder met het volgende onderdeel. 5-jarige merries en 5-jarige hengsten en ruinen. Pavo Friso, dressuuraanleg. De gastruiters gaan weer de eerste paarden onder het zadel pakken. Farah Diba van de Grubstal, een jonge IJzer, normaal gereden door Jelme Ketelaar, deze merrie. En wordt vandaag gereden door Chris Eskamp. En Ebert van de Egberdina-hoeve, de jonge Nane, normaal onder het zadel van Demi van Ispen, wordt vandaag gereden door Bart Baks. Deze twee, nummer 10 en nummer 43, zullen zo in de baan verschijnen als eerste van de 5-jarigen. Volgens mij hebben de gastruiters de paarden inmiddels onder het zadel. Ze stappen nog even in de bijbak rond. En dan krijgen we ze zo in de baan. Nummer 10. Farah Diba van de Grubstal. Een jonge IJzer. Ruiter Amazone, normaal in het dagelijks leven een Jelme Ketelaar. De eigenaar is Marit van Ingen-Genau uit Papenburg. En de fokker, ja, de naam zegt het al een beetje, van de Grubstal. Louise Hompke. En
Ralf Wijnmalen. Dat is de 5-jarige Mary, nummer 10, die in de baan komt. Nummer 43 komt bij de Hengsten en Ruinen in de baan. Ebert van der Egberdina Hoeve. Een jonge Nane. De ruiter Amazone is Demi van Nispen. De eigenaar is Van Nispen Aalsmeer. En de fokker, ook bij deze stalnaam, zegt het al een beetje. Suzanne wint uit Nijeveen. We krijgen ze in de baan. Paarden die alweer iets meer ervaring hebben als net de 4-jarigen. De ruiters vragen misschien zo ook even iets meer van het paard. De eerste hebben we binnen. Bij de ene moeten nog even de stijgbeugels op maat worden gemaakt. Heel belangrijk. Dat alles even goed zit bij het paard. Dat de ruiter een goed gevoel heeft. Goed kan zitten. En dan krijgen we ook de volgende in de baan. Nummer 43, Ebert van de Egberdina Hoeve, komt nu de baan binnen. En Farah Diwa van de Grubstal is inmiddels in de baan. En als ze dan mooi rondstappen en even de baan verkennen. Even wennen aan de zit van de ruiter en de hulpen van de ruiter. En volgens mij gaat dat al behoorlijk goed. Het zijn mannen die al wel een beetje ervaring op een paard hebben. Dan geef ik weer het woord aan Veronique Reurink, volgens mij. En die zal u verdere uitleg geven. Ja, dan kijken wij nu aan naar de eerste 2 5-jarige paarden. Wij verwachten van de 5-jarige toch al een slagje meer geslotenheid. Schouderbindenwaarts komt erbij. Dus daar kunnen wij eigenlijk nogal weer meer uit afleiden. En vooral krijgen wij daardoor een heel goed beeld van wat die paarden gaan ontwikkelen aan draagkracht. Als we nu kijken, dan zien we Bart daar bij A draven. Paard wat nou nog een klein beetje strak is, omdat hij iets om zich heen zit te kijken. Maar het eerste wat wel direct opvalt, is dat hij heel veel zweefmoment heeft, veel cadans heeft en er eigenlijk al met heel veel gemak zo doorheen draaft. En ik noemde het bij de 4-jarigen al, dat wij het een kwaliteit vinden als de paarden weinig snelheid nodig hebben om toch een goede beentechniek te hebben en om toch zich goed te presenteren. En dat is dus opvallend bij deze hengst die hier nu op de lange zijde draaft ook. Hij heeft weinig snelheid nodig en toch gebeurt er heel veel. Als we nu kijken naar de merrie, wordt een klein beetje opzij gezet, met pasje wijken. Dan zien we dat ze, terwijl ze in zo'n zijgang loopt, eigenlijk heel mooi haar draf kan volhouden. Dat ze daar eigenlijk met een hele mooie cadans doorheen kan komen. We zien wel dat ze zich nog heel ietsje kort maakt in de aanleuning. Dus dat zou nog een aandachtspuntje zijn. Dat ze gewoon zich nog meer op lengte presenteert. Wat we zien is dat ze een achterbeen heeft dat ze goed buigt. En een voorbeen wat ze mooi uit die schouder wegzet. Kijk, en die ruiters die zijn nou al echt een beetje aan het aftasten. En dat kan bij de 4-jarigen nog wat minder. Maar bij de 5-jarigen kan echt wel een keer wat gespeeld worden met de kwaliteiten van die paarden. Dus dat zien wij nu ook al terug. Dat de ruiters in de hoeken even een keer pasje opzij drukken. Een keer wat meer buiging vragen. Of net het achterbeen er nog een keer extra onder vragen. En dat geeft uiteindelijk natuurlijk ook nog weer een completer beeld voor het gevoel. En daarmee uiteindelijk de eindklassement van vandaag. Als we nou Bart zien draven, nou zit hij dus ook al door. Dan zien we dat hij er eigenlijk al heel veel draf
kan tonen. Die kan hem heel mooi zo van achteruit naar voren op lengte drukken. Maar we zien dat hij, zelfs als hij zo een keer eigenlijk wat een grote reactie geeft, dat hij daar heel mooi van achteren gaat aanvullen. Kijk, en wij zien die paarden graag op de loodlijn of een fractie voor de loodlijn en eigenlijk zeker niet achter de loodlijn. En als we nu kijken naar die van Bart, die kan hem mooi al een beetje zo open houden. En dan zien we ook dat dat paard met veel gemak die schoft omhoog drukt en daarbij echt de rust kan houden en met veel rust dat voorbeen naar voren kan brengen. Als we nu kijken naar de galop van de merrie hier op de lange zijde. Ze is nog een klein beetje afgeleid, maar dan zien we, en dat zie je zeker als je zo van voor zo'n paard op je af ziet komen, dan kun je een heel eind onder het paard doorkijken naar de overkant van de baan. Omdat ze gewoon zoveel sprong maakt en zich goed van de grond afdrukt. En dat zien we nu ook. Het is een lang gelijnd paard en dan zie je dat ze daar nog een stukje kracht in zou kunnen winnen. En dat ze zichzelf dus eigenlijk nog meer kan sluiten in het lichaam. Maar we zien nu wel heel mooi dat ze afdrukt. Ze heeft rust. Je ziet opvallend bij dat paard de balans. Je ziet dat de merrie nou eigenlijk heel rustig met veel balans die galop toonde. En eigenlijk nu terug naar de draf ook direct met een rustige draf verder kan. Nou, dan kijken we naar de hengst, hier nu bij C. Daar zien we ook dat Bart hem eigenlijk heel mooi op lengte kan houden. Het paard heeft de steun niet nodig. Kijk, hij demonstreert dat nog een keer extra. En dan zien we dat hij ondertussen, als wij puur even naar beneden kijken, toch heel erg kwalitatief goed blijft doorgalopperen. Hij schuift er van onder mooi op. Daarom kan hij zichzelf dan ook goed van voor optillen. En we zien nu Chris daar met de merrie over de lange zijde. Die is een klein beetje aan het zoeken naar die extra draf. En we zien al dat hij nu al veel mooier in de aanspanning komt dan een paar minuten geleden. Dus daar zie je dat zo'n ruiter eigenlijk al meer gevoel krijgt met zo'n paard. En al veel meer een eenheid wordt. En dus ook al een klein beetje de grensjes kan gaan verkennen. Bartie zet daar een klein stukje schouderwindewaarts in. We zien dat hij daar dus met veel macht doorheen blijft gaan. Het paard blijft zich voorop drukken met die schoft omhoog. Misschien is hij soms dan ook nog net een keer iets te hoog in de hals. Zou hij daar nog net even mooier over de bovenlijn in kunnen zakken. Maar op het moment dat zo'n paard zoveel kracht heeft en zoveel power, dan valt het ook niet mee om dat ook helemaal los door dat lichaam te laten vloeien. Dus dat is voor zo'n ruiter ook dan de zaak om dan het beste van beide werelden te pakken. En de power en toch ook die lossigheid. Zien we hier de merrie galopperen. Zien we dat ze zich eigenlijk al heel rechtgericht naar de overkant kan komen. Ze heeft een hele grote galop. En wat altijd interessant is bij die 5-jarige paarden, van wat laten ze al zien aan schakelvermogen. Het gaat niet alleen om de kwaliteit van de gewone galop, maar we willen ook graag zien dat ze makkelijk nog iets groter kunnen. Wat Bart toevallig hier even demonstreert. Maar ook vooral aan het eind van zo'n lange zijde dan ook weer terug kunnen sluiten. Zonder dat ze daar het ritme verliezen, zonder dat ze daar de kwaliteit van die galop verliezen. Willen we dat ze zich daar echt alweer meer op dat achterbeen terugsluiten. Kijk. Dat zien we nu bij die van Bart ook heel mooi. Hij draait die volt in en je ziet dat het paard zichzelf eigenlijk alweer meer op het achterbeen sluit. Kijk, dan demonstreert hij bij A heel mooi dat hij echt ook al wat terug kan. We zien nu dat de merrie bij Chris duidelijk al ontspannender is en steeds mooier naar die hand toe gaat lopen. En dan zie je ook dat zodra er dan wat ontspanning komt, dat het lichaamsgebruik ook altijd weer mooier wordt. Nou, als we kijken nu naar de stap van die merrie van Chris, dan zien we dat ze zich mooi loslaat. Ze proest, oftewel ze komt echt tot ontspanning. Zou misschien nog iets meer overstap mogen hebben, maar opvallend is dat ze wel heel actief is. Er zit een heel vlijtig achterbeen in. En die zet ze elke keer heel resoluut naar voren. Zou ze misschien dus nog wel dat voorbeen nog verder naar voren mogen plaatsen, maar die activiteit is heel goed. Bart die demonstreert daar nu op de lange zijde even of de hengst netjes zijn hand volgt. Als hij zo een keer daar wat naar voren toe
rijdt. Nou, mag Bartje ook een stukje stap doen. Die heeft er zo'n lol in, die is nog niet klaar. Kijk, en dan is het belangrijk dat vanuit zijn overgang draf naar de stap, dat zo'n paard zich eigenlijk zo snel mogelijk ontspant, zodat hij daar direct de best mogelijke stap laat zien. En dat is zeker voor jonge paarden soms nog een hele opgave. Kijk, maar dat zien we nu wel heel mooi. De hengst die laat zijn hals wat vallen. We zien direct dat hij mooier uit die schouder komt. Dat hij daar de ruimte gaat opzoeken. En als we dan nu even nog heel snel naar de merrie kijken, dan zien we dat ze duidelijk nu ook alweer meer ontspannen is. En dus ook gewoon nog weer wat meer overstap gaat pakken. Nou, ik denk dat we weer gaan wisselen. En dan komen we zo weer terug met 2 nieuwe paarden. Dankjewel, Veronique. En ook dank Bart en Chris voor de presentatie van deze 2 prachtige paarden. Farah Diba van de Grubstal en Ebert van de Egberinahoeve. Zij zullen weer even aan Herma en Evelien doorgeven wat hun bevindingen zijn met deze paarden. Dat wordt dan opgeteld bij de uitslag van afgelopen week. En straks over een half uurtje zullen we weten op wat voor plaats zij zullen eindigen. Dan gaan we zo wisselen en zal Chris plaats gaan nemen op Dukke van Panhuis. En Bart gaat op Edon van Groot Altena rijden. We wachten even dat ze kunnen wisselen. Even hun bevindingen doorgeven. De eigen Ruiter en Amazone nemen de andere paarden weer over. En dan wisselen ze van paard en dan krijgen we zo de 2 andere 5-jarigen. Inmiddels hebben ze alweer van paard gewisseld. En Chris zit inmiddels op Dukke van Panhuis, nummer 12. En volgens mij komt hij al rustig richting de bak lopen. En daar komt hij binnen, nummer 12, Dukke van Panhuis. En jonge Maurits. Normaal wordt zij gereden door Sandra de Groot. Sandra is ook de eigenaar van dit paard. En de fokker is T.T.J. Wijma uit Jislum. En dan krijgen we Edon van Groot Altena, die volgt haar. Een jonge Julius. De ruiter Amazone is Corina van der Bunt. De eigenaar is de gebroeders Van Maan uit Ede. En de fokker is Piet Verwij uit Lunteren. En ze stappen weer mooi rond. De rust is weer bij de paarden. En dan geef ik het woord weer aan Veronique. Dan hebben we nu het tweede groepje van de 5-jarigen. Als we hier zo Bart zien draven,
Hier vooraan op de lange zijde. Het eerste wat opvalt is dat een paard al veel houding maakt. Is nog misschien iets gespannen nog. Kijk, dat zijn de mooie stukken daar op zo'n korte zijde. Want dan zie je dat het paard met die schoft omhoog komt en dat hij ondertussen toch die hals op lengte kan houden. Bart probeert direct met wat schakelingen even de grensjes te verkennen. Belangrijk is dat zo'n paard in zo'n schakeling elke keer mooi van achteruit blijft aanvullen. Want uiteindelijk kracht komt vanuit het achterbeen. En dan zien we Chris daar met de merrie. We zien een paard is met grote beweging. Zou misschien uit zichzelf heel ietsje elektrischer vanuit het achterbeen kunnen. Er zit ook nou duidelijk nog iets om zich heen te kijken. Dus die moet ook even op haar gemak komen. Maar ze maakt wel een mooie buiging in het achterbeen. Maar we zouden dan nog net even een slagje sneller onder het lichaam kunnen komen. Maar wat ik net ook al een keer benoemde, we kijken wel naar jonge paarden. Dus een deel is ook kwestie van kracht ontwikkelen en een goede opleiding krijgen. Wat we nu wel heel mooi zien bij de merrie, zo over de diagonaal, is dat ze heel mooi vanaf de schoft die hals naar beneden laat zakken. Dat ze dus niet zichzelf strak in een hoge houding loopt, maar dat ze dus ook echt zich mooi over de bovenlijn loslaat. Kijk, dat is een heel mooi stuk daar. Komt een mooie lengte in het front. En als een paard van achteren maar goed gesloten is, dan kan die van voren ook die lengte krijgen. En als we dan nu kijken naar Bart, die hier op de lange zijde wat verruimingen laat zien, dan zien we heel duidelijk dat het paard heel veel voorbeen heeft. Die zet hij ook eigenlijk al heel ver weg. Dan zou hij ook van achteren nog net even een slagje meer aansluiting kunnen maken. Dus zo'n paard zou dan in de training ook gewoon heel veel kleine stukjes moeten schakelen, zodat hij steeds sterker wordt en steeds makkelijker dat achterbeen altijd onder de massa blijft houden. Dan galoppeert Bart hier nu bij C. Dan zien we dat hij een heel actief achterbeen heeft, dat hij in de galop heel ver onder het lichaam plaatst. Want als we kijken, dan zien we dat hij bijna landt ter hoogte van de singel. Dus dat betekent dat zo'n paard gewoon heel veel bodem pakt en daarbij heel veel kracht heeft in zo'n achterbeen. En we zien dat hij met veel balans door de wendingen gaat. En als je zo'n paard ziet galopperen, dan kun je je eigenlijk haast niet voorstellen dat hij niet ook heel eenvoudig te sluiten is. Met zo'n achterbeen zou dat toch een eitje moeten zijn. Als we kijken naar de galop van de merrie, dan zien we een hele losse galop met een goed lichaamsgebruik. Ze blijft nou ook heel mooi ontspannen zo in de voorkant. Wat ik net in het draf benoemde van de krachtontwikkeling, zien we ook iets in de galop terug. Daar zou ze ook duidelijk nog net even sterker van achteren kunnen worden. Maar zeker bij jonge paarden is dat soms ook gewoon een momentopname, want die gaan altijd door verschillende fases heen. En dan zie je ook dat ze soms gewoon net even weer een groeispurt hebben en dan is de kracht van achteruit soms net even minder. We zien wel dat ze heel mooi met de schoft omhoog komt. En ze pakt heel mooi nu de lengte van voor. En zodra Chris haar iets naar voren duwt, zie je ook direct dat ze net even de sprongen verlengt. En dat zien we graag. We zien graag dat die paarden zich makkelijk wat naar voren laten rijden. En dat ze eigenlijk net zo makkelijk zichzelf dan weer op dat achterbeen opvangen. Kijk, we zien nu Chris over de diagonaal. En dan zie je dat het paard veel voorbeen heeft. En nog iets meer kracht van achter zou kunnen ontwikkelen. Zodat hij zich daarbij ook heel makkelijk met die schoft omhoog kan brengen. Maar dat zie je, dat paard heeft daar nog een klein beetje meer begeleiding in nodig. En dan zien we ook wel heel duidelijk het verschil tussen een hengst en een merrie in het front en in het voorkomen. Kijk, Bart is daar even een beetje aan het aftasten. En dat is het, hè, want dit zijn gastruiters die natuurlijk nu voor het eerst op zo'n paard zitten. En die moeten in een paar minuten daar een mening over vormen. Dus die zijn soms ook gewoon even aan het zoeken en aan het kijken wat voor reacties zo'n paard geeft.
En bij Bart zie je dan heel mooi dat hij zo in die draf even wat extra probeert aan te vragen. En daar krijgt hij dan ook heel mooi reactie. En dat dat soms een keer te veel is, of dat ze dan soms een keer het hoofd wat te veel naar voren brengen, is even helemaal niet erg. Kijk, nou zien we Bart daar voor die lange zijde, voor de tribune langs gaan. En dan zien we gewoon dat hij heel veel sprong maakt. Bart kan hem ook heel mooi, als hij zijn hand naar voren brengt, gewoon keurig in balans houden. Er verandert niks aan de galop. Ook als Bart dus hem een keer wat extra lengte geeft. En dat is een kwaliteit, want dat geeft dus aan dat het paard in het lichaam gewoon goed gesloten is. Dan zien we Chris daar voor de tribune langs. Dan zie je, Mary heeft veel ruimte. En als we ze dan even met elkaar vergelijken, dan zien we dat de hengst duidelijk al iets makkelijker die schoft omhoog blijft drukken. De Mary gaat nog iets meer naar voren. Maar doorgaans zie je ook wel dat de Mary's gewoon nog iets minder trainingsuren hebben gemaakt dan die hengsten die natuurlijk vaak al vroeger onder het zadel komen. Kijk, en dan zien we bij de korte zijde, was net even een heel mooi stukje van Chris. Daar zag je dat de Mary echt al even heel goed aantrok. Dus dan zien we wel dat ze die mogelijkheden heeft om dat achterbeen eronder te plaatsen. Alleen dat dat gewoon nog wat verder uitgebouwd moet worden. Dat is een kwestie van goede ontwikkeling, goede opleiding. En dan zien we Chris hier stappen. Nou, dan valt op dat hij eigenlijk simpel terugkomt naar de stap. En vervolgens direct heel mooi die Mary zo wat op lengte naar voren kan schuiven. En dan zien we ook direct dat ze die ruimte in die stap pakt. En dan is ze actief. Dan heeft ze een goede buiging in het achterbeen. En dan zien we ook dat zij heel ontspannen daar al naartoe stapt. En we zien ook dat ze vanaf de overgang hier tot de korte zijde daar eigenlijk alleen maar beter is gaan stappen. Doordat ze zich gewoon nog meer loslaat. Dan zien we Bart stappen. Nou, dat is een paard wat een hele ruime stap heeft. En die zakt er nu ook heel mooi in. Ik denk dat we inmiddels weer toe zijn aan een nieuwe wisseling. Dus we komen zo weer terug. Dankjewel Veronique. En dankjewel ook Bart en Chris voor de presentatie van deze twee prachtige paarden. Dukke van Panhuis, gereden door Chris. En Edon van Groot Altena, gereden door Bart. Dat waren de tweede in deze rubriek. Nu krijgen we nog de derde. Fleur O bij de Merries. En Fedde van der Polen bij de Hengsten en Ruinen. En zoals ik al net al aangaf, de ruiters wisselen even van paard. Geven hun bevindingen door. Hoe makkelijk zijn ze te rijden? Hoe zijn ze aan de hulpen? Hoe voelt het paard aan? Die punten geven zij door aan Herma en Evelien. En die punten worden opgeteld bij het geheel van deze week, afgelopen week. En dan komt er uiteindelijk een uitslag uitrollen. En die gaan we straks na de volgende combinaties zien. En inmiddels zijn de ruiters alweer bijna overgestapt op de volgende. Even in de voorrijhal een beetje het gevoel krijgen van het paard. En dan komen zij alweer redelijk snel naar deze ring. Dat zijn de laatste twee. En wat mij betreft, mochten ze klaar zijn, dan mogen jullie komen.
Chris is er al klaar voor, zie ik. En nummer 13, Fleur O. De jonge Marcus. Wordt normaal gereden door Christina Dijkstra. De eigenaar is ook Christina Dijkstra uit Sint-Niek. En de fokker is de familie Dijkstra en Ozinga uit Sint-Nicolasga. Nummer 13 dus, Fleur O. Daarachter volgt nummer 55, verder van de Polen. Een jonge Mijnte. Iris Seidsma is de normaal zijn Amazone. Karin Seidsma uit Sint-Jacobi-parochie is de eigenaar. En mevrouw P.M. Annema Hoekstra uit Hoornsterzwaag is de fokker van dit prachtige paard. Ze stappen weer mooi ontspannen rond. De ruiters voelen even aan hoe ze te bereiden zijn. En dan geef ik weer het woord aan Veronique. We hebben nu de eer om naar de laatste 5-jarigen te kijken die we vandaag zullen zien. Dan beginnen we direct even met Bart, die daar inmiddels is aangedraafd. Wat opvalt is dat het een paard is met heel veel voorbeengebruik. We zien dat hij hem hoog optilt, maar vooral ook ver uit de schouder naar voren wegzet. Het paard is ook duidelijk niet erg aangedaan door deze situatie. Die laat zich eigenlijk al heel ontspannen rondsturen. En we zien dat hij veel buiging in het achterbeen heeft. Zelfs terwijl Bart eigenlijk nog maar even de eerste rondjes aan het aftasten is en nog helemaal niet zoveel vraagt, zien we toch al dat hij heel mooi van achter blijft aansluiten. En opvallend is zeker die buiging die we in dat achterbeen zien. Chris die draaft nu voor de tribune langs. En daar zien we een paard met veel souplesse. We zien duidelijk dat het een merrie is met een hele losse manier van draven. We zien dat ze van achteren heel mooi gesloten is. Ze heeft een mooi lichaamsgebruik en ze laat zo mooi die hals erin zakken. En die swing die zij heeft, dat is wel opvallend. Het is echt, ze heeft heel veel rust in haar manier van lopen. En toch zien we dat ze heel lekker los door dat lichaam kan draven. En daar houdt ze dus heel makkelijk haar balans. En als we dan kijken naar Bart, die is duidelijk al een klein beetje aan het spelen met die draf. Die schakelt dan op zijn korte zijde een keer wat naar voren. Zien we heel mooi dat zo'n paard in die schakeling met die schoft omhoog vertrekt. Dat zien we nu ook weer. Kijk, hij klimt erin. En dan vinden we het belangrijk dat hij dus niet alleen naar voren kan schakelen, maar dat hij aan het eind ook net even een paar passen terug kan komen op dat achterbeen. En zeker bij die 5 en die 6-jarigen willen we daar al steeds wat meer die draagkracht zien. Kijk, we zien heel mooi Bart dat demonstreren. Die schakelt gewoon voor misschien 10 meter naar voren. Maar we zien juist in die kleine schakelingen wel heel mooi hoe makkelijk zo'n paard naar voren en terug kan komen. En als we dan nu naar de merrie kijken met Chris, die net een volte aan het draaien is, dan zien we nog steeds dat lossige. Heel lichtvoetig. En Chris die is nou ook al een paar keer een beetje zo aan het terugschakelen. Even kijken wat voor reactie ze geeft als hij dan een keer terug wil komen. Die schakelt nu eveneens ook een keer een stukje naar voren. En we zien dat die merrie heel mooi in hetzelfde ritme door blijft lopen. Die schakeling brengt haar echt niet van de wijs. Ze blijft heel mooi die lossigheid houden en het gemak in het lopen. Inmiddels zien we dat Bart is aangegalopeerd. Nou, een paard met een grote galop. Waarbij hij zich mooi met die schoft omhoog drukt. Hij heeft veel buiging in het achterbeen. Hij drukt zich echt met kracht van de grond af. Dat zien we daar op die lange zijde ook heel duidelijk. En als we dan kijken naar de merrie, die nu op de lange zijde galoppeert, dan zien we dat ze een hele energieke manier van galopperen heeft. Ze heeft dus een grote galop, maar waarbij ze eigenlijk heel makkelijk in dat achterbeen blijft aansluiten.
Ze zou misschien nog iets meer kracht, iets meer draagkracht kunnen ontwikkelen. Maar zij trekt wel mooi snel dat achterbeen onder haar buik. Zien dat ze zo makkelijk met die schoft omhoog blijft. We zien wel dat ze nog best een beetje een hoog tempo heeft. Dus we zien daar, als je dan de paarden even met elkaar vergelijkt, dat de hengst duidelijk al iets geslotener in zijn lichaam kan blijven. We zien nu dat de merrie, die nu over de lange zijde draaft, heel mooi zo naar de hand toe wil zakken. En daardoor wordt haar lichaamsgebruik, wat al goed was, eigenlijk alleen nog maar beter. Kijk, dat zien we ook hier nu in deze wending. Daar loopt ze heel mooi los door. Ze heeft ook een hele mooie lengtebuiging. En Chris die is duidelijk een klein beetje aan het uitbouwen. Dat ze daar zo mooi er wat in zakt en mooi die verbinding maakt. En we zien dat dat echt heel mooi al resultaten oplevert. Dan zien we Bart galopperen. Dan zien we een paar met veel power. Zoals we dat wel eens uitdrukken. En het paard wat zichzelf eigenlijk heel makkelijk daar in de houding zet. En dat is toch wel vaak een voordeel van de hengsten ten opzichte van de merries. Die hebben vaak al net even meer houding, net even meer front. Kijk, als we nou de galop bekijken van de merrie hier, zien we wel dat ze iets een verschil heeft in de galop. Want als we net even de rechter galop voor de geest halen, die was krachtiger en die was net al wat losser. En we zien nu dat ze deze linker galop nog even wat lastiger vindt. Dan is ze ietsje vlugger in haar bewegingsafloop. En dan zien we ook dat ze met iets minder balans door de wendingen komt. En dat is op zich heel gebruikelijk hoor, dat die jonge paarden nog niet altijd even gelijk ontwikkeld zijn. Dat is echt de taak van een ruiter, om dan die paarden steeds rechter en steeds gelijker door het lichaam te kunnen ontwikkelen. Kijk, we zien als Chris haar een keer naar voren rijdt, dat het wel duidelijk beter wordt. Want dan krijgt ze net iets meer ondersteuning en dan kan ze makkelijker haar sprong behouden. En als we nou nog even een laatste blik werpen op Bart, dan zien we dat hij daar heel mooi reacties krijgt op zijn been. Hij is dat dan een beetje aan het testen. En nou laat hij hem zo er wat inzakken. En dan zien we ook eigenlijk een paard wat daar heel netjes is opgeleid. En direct die hand volgt en durft te bukken. Kijk, en nou kijk ik zo naar Bart dat ik mis dat de merrie aan de overkant een hele mooie verruiming laat zien. Want die heeft wat dat betreft net even tijd nodig, zou ik willen zeggen. Want ze wordt beter en beter. Zoals nou is hij erg fijn aan het draven. Is hij van achteren heel goed gesloten. Komt ze ook nog weer meer uit de schouder. Dus die merrie heeft zich eigenlijk in deze 5 minuten ontzettend opgewaardeerd. Chris, voor jou ook nog een klein stukje stap. Nou, dan zien we hier Bart stappen met de hengst. Dan zien we dat hij zich direct heel loslaat en heel veel overstap heeft. En dat betekent dus dat hij zich ook gewoon goed loslaat in dat lichaam. Als we dan kijken naar de merrie die nu voor mij langskomt, dan zien we dat ze iets minder ruim is. Maar ze is wel heel zuiver en heel vlijtig in die stap. En dat is ook eigenlijk het beeld wat wij wel in de hele verrichting van de merrie krijgen. Dat ze heel vlijtig is en daar heel graag aan het werk is. Ze zou gewoon nog net even ietsje meer kracht kunnen ontwikkelen. Maar wat ik net al noemde, we zagen heel duidelijk in de verrichting, in deze 5 minuten, dat ze daar echt al beter en beter was geworden. Nou, wij horen zo van de gastruiters wat het resultaat is. En dan komen wij bij jullie terug met een einduitslag. Dankjewel, Veronique. En ook weer dank aan Chris en Bart voor het rijden van deze 2 paarden. Fleur O en Verder van de Polen. Er waren ook tevens de 2 laatste in deze 2 rubrieken. Bij de 5-jarige merries en bij de 5-jarige hengsten en ruinen. En zoals u ziet, ze worden nog even netjes uitgestapt. Aan een mooi losteugeltje.
En heel belangrijk natuurlijk voor de ruiters is, wat voor gevoel geven deze paarden? Hoe reageren ze op de hulpen? En zoals ik het zie gaat dat volgens mij allemaal zeker naar wens. Dan is er even wachten op de uitslag. De Lintendames staan inmiddels al klaar met de prijzen en de bloemen. We wachten even op de uitslag van de gastruiters. En dan gaan we zo de prijzen uitreiken voor deze 2 rubrieken. We komen bijna bij u. We zijn even noteren wie er 1, 2 en 3 is. We zijn bijna zover. En dan willen we graag de 5-jarige merries in de baan. Jullie mogen in de baan komen. Farah Diba van de Grubstal, Duke van Panus en Fleur O. Jullie mogen komen. Inmiddels is Jelmer in de baan met Farah Diba van de Grubstal. Dan nummer 12, Duke van Panus. Met Sandra de Groot, als ik het goed heb. En dan willen we er nog eentje in de baan, Fleur O. Als die zover is. Met Christina Dijkstra. Pas even op. Nummer 13 ook binnen, Fleur O. Dan hebben ze alle 3 binnen.
We laten jullie even een tel wennen aan de baan. Het zonnetje schijnt mooi. Wat een prachtig beeld. Prachtig weer buiten. Nou, een enorme huisboom. Net kwam het. Inmiddels een onderdeel van de sponsors Pavo is ook alweer binnen om de prijzen uit te reiken. Geweldige sponsors hebben we aan dit evenement. Pavo met hun paardenvoeder en natuurlijk het tweespan Friso. De Lintendames staan er klaar voor. We gaan er geen groot verhaal meer van maken. Derde dus bij de 5-jarige merries is geworden. En het staat allemaal heel dicht bij elkaar. Duke van Panus. 77,5 punten. En die mag even opstellen. Als je hem even mooi neerzet, Sandra. Dan hebben we er nog 2 over. En wie wordt het? Jelmer of Christina? Tweede is geworden Fleur O. met... de jonge Marcus met Christina Dijkstra. En dat is natuurlijk meteen nummer 1. Farah Diba van de Grubstal. En dan willen we natuurlijk ook even graag Louise en Ralf in de baan. Ja, Louise, even je haar goed doen. Even je jas uit. Ralf heeft zijn haar al goed zitten, zie ik. En natuurlijk ook eigenaresse Marit van Ingen erbij. Nummer 1, Farah Diba van de Grubstal met 78,65. Fleur O met 77,8. En Duke met 77,5. Zoals ik al aangaf, heel dicht bij elkaar. En natuurlijk ook mooi. En als ik naar het dak luister en naar buiten kijk, dan hebben we niet zo'n verkeerde beslissing genomen om lekker naar binnen te gaan. We staan hier lekker droog. We genieten van deze prachtige zwarte parels. Jelmer Ketelaar met Farah Diba van de Grubstal, de jonge IJzer. Christina Dijkstra met de jonge Marcus Fleur O. En Sandra de Groot met de jonge Maurits, Duke van Panus. 3 prachtige combinaties. In punten zaten ze ook heel dicht bij elkaar. En natuurlijk een stralende Marit, eigenaresse van het paard. Maar ook natuurlijk Louise en Rolf, de fokkers van dit hele mooie paard van de Grubstal. Heel trots, denk ik. Of weet ik wel zeker dat ze heel trots zijn. En dan gaan we genieten van een hele mooie eerronde. Kom even in het midden staan, Ralf en Louise. Kom maar even in het midden, Ralf en Louise. En Marit, even in het midden. Kunnen ze eerronden. Even in het midden, dan kunnen we genieten. Farah Diba van de Grubstal, kampioen, 5-jarige merries, Pavo Friso bokaal. Onder een Jelmer Ketelaar. Fleur O. De jonge Marcus onder Christina Dijkstra, nummer 2. En Duke van Panhuis. De jonge Maurits onder Sandra de Groot. Ze zijn 5 jaar, ze zijn al iets meer gewend. Geef ze een daverend applaus.
Dankjewel. En we doen het muziek weer op een lager pitje. En een prachtig onderdeel weer. De 5-jarigen van de Pavo Friso. En dan gaan we over, volgens mij, nu naar de presentatie van Ulbran. Ik liep al iets te hard van stapel. Maar natuurlijk hebben we nu de 5-jarige hengsten en ruinen. Die staan in de vooropstelling en komen langzaam binnen. Nummer 43, Ebert van de Egberdinenhoeve, de jonge Nane. Gereden door Demi van Ispen, eigenaar Demi van Ispen. En de fokker is Suzanne Wind uit Nijeveen. Dan hebben we Edon van Groot Altena. De jonge Julius onder Corina van der Bunt. Eigenaar de Gebroeders van Manen in Ede. En de fokker is Piet Verwij uit Lunteren. En dan krijgen we nummer 55. Verder van de Polen. De jonge Mijnte. Gereden door Iris Seidsma. Eigenaar Karin Seidsma uit Sint-Jacobi-parochie. En mevrouw P.M. Annema Hoekstra uit Hoornse Zwaag is de fokker van dit mooie product. Ze draven mooi vrij rond en we maken het niet langer dan nodig is. En we willen als eerste op de 3e plek is geëindigd Edon van Groot Altena met 82,2 punten. Dus als eerste mag opstellen nummer 50, Edon van Groot Altena op de 3e plek. Dan gaan we naar de 2e plek. En dan is natuurlijk ook de eerste plek bekend. De 2e plaats is voor Ebert van de Egberdinenhoeve. En dat houdt natuurlijk in dat nummer 55, Verder van de Polen, gewonnen heeft. Edon 82,2 punten. 82,8 punten voor Ebert. En 83,05 punten voor Verder. Het staat heel dicht bij elkaar. 3 kanjers van paarden. De laatste mag ook even opstellen. Die moet even wennen aan het hele grote lint. Ja, ik denk dat het even... doe maar niet aan het hoofdstel. Doe het maar even aan je laars. Geweldig. En dan willen we natuurlijk bij de nummer 1, mevrouw P.M. Annema Hoekstra uit Hoornse Zwaag graag als fokster van dit mooie paard. Mevrouw Annema, bent u aanwezig? Volgens mij wel. Nummer 1, nummer 55, Verder van de Polen. Gereden door Iris Seidsma, de jonge Mijnte. En een hele trotse fokster, volgens mij, mevrouw Annema Hoekstra uit Hoornster Zwaag. Op de 2e plek, Ebert van de Egberdinenhoeve, de jonge Nane. Gereden door Demi van Nispen.
En op de derde plek Edon van Groot Altena. De prachtige Julius. Met op zijn rug Corina van der Bunt. En natuurlijk even de prachtige foto met de kampioen in deze rubriek. Verder van de Polen. Met een trotse Amazone, een trots paard, maar ook een zeer trotse fokster volgens mij. Zeer trots, zegt ze. En daar mag je ook trots op zijn op zo'n paard. Of daar moet je trots op zijn op zo'n paard. Normaal is Ingrid wat sneller met foto's maken. Dan heb je het, sta je al op de foto voordat je het weet. Ga nu iets langzamer. Maar dat maakt niet uit. Valt niet mee met een mobieltje. Maar het komt goed. Morgen sta je op Facebook. Dankjewel. Eigenaren, even mooi plaatsnemen in de baan. Hier word ik heel erg zenuwachtig van als ik op de foto kom. Dat maakt niet uit. En dan gaan we genieten. Een stukje applaus. En misschien wel een groot applaus. Maar daar wordt er alleen maar mooier van. Geniet van deze mooie paarden. Ebert, Edon en Verder. Drie kanjers. En natuurlijk hopen we dat we deze paarden de komende jaren vele malen in de dressuurbaan zullen zien. Amazones, eigenaren, fokkers, van harte gefeliciteerd. En zo hebben we vanmiddag Elias gezien. Niet Elias zelf, maar een aantal nakomelingen van Elias. Helaas kon Mark-Peter Spaan door wat familieomstandigheden niet zelf met Elias aanwezig zijn. En zo krijgen we nu nog een hengst die zijn afstammelingen laat zien. En zo zullen wij straks aan het einde van het programma nog de hengst Rommert zien. Maar eerst gaan we even genieten van Ulberan, 502 Stamboeksport, Triple A, de jonge Reinder. En volgens mij mag de poort open blijven en komen ze met z'n allen binnenstappen. En ik heb een prachtig schrijven gekregen over deze hengsten. Ook over Ulberaan. En eigenlijk, als je de hengst ziet, hoef je het allemaal niet op te noemen. Een hengst met heel veel ras. Een fokwaarde van 111. De hoogste fokwaarde binnen het KFPS-stamboek bij de hengsten. Een hele lijst met kampioenen, hofleverancier, jeugdkampioen, centrale keuring 2001. Het sportpredicaat dressuur gehaald. Sportpredicaat Menne heeft hij gehaald. Winnaar ZZ Menne Horse to Fly.
Ja, een hengst waar we het jaar na de goedkeuring wel naar gingen kijken en dachten, wat zal die fokken, wat gaat Ulbrand fokken? Heel een vrije bloedvoering. En toen zagen we de eerste veulens en die waren al verrassend goed. Alleen als er een veulen geboren wordt, dan is het altijd afwachten. Wat groeit daar na 3 jaar uit? En afgelopen hengstenkeuring hebben we natuurlijk de prachtige, rassige, mooie paarden van Ulbrand gezien. En nu zien we ook inmiddels de eerste nazaten van hem onder het zadel. En dan kunnen we alleen maar zeggen, prachtige zwarte paarden met heel veel ras. Mooi in het type. Eigenlijk wat we bij een Friespaard willen zien. En we mogen deze 4 wel even een voorzichtig of misschien wel een applaus geven. De hengst staat natuurlijk gestationeerd bij de familie Okkema in Siggerswoude. En volgens mij is Laura eigenaar van Ulbrand, toch? Oh, ga je al weg, Laura? Ik denk, ik wil je even wat vragen. Of die te koop is. Hè? Alles is te koop, zegt Hagen. Nee, Laura, jij kent het paard door en door. Wat voor paard is het in zijn bewerkbaarheid en in zijn karakter? Ja, zijn karakter is echt top. Ik heb echt nog nooit zo'n fijn, braaf, werkwillig paard gehad. En dat is... Volgens mij zijn ze het helemaal met mij eens. En als ik nou de nakomelingen ook zie, dat is zo bijzonder. Ze lijken allemaal op elkaar, ze hebben allemaal die schwung en veer van zijn vader. Echt top karakters. Dankjewel, Laura. En dan gaan we genieten. Ik begreep dat er 1 de baan uitgaat zo. Die gaat nog weer aan de hand, of niet? Maar in ieder geval, Jeppeloep van de Merksen, een triple A staat er ook bij Ulbrand. Maal Torben, ik weet alleen niet welke dat is. Die is er nog niet. Dan krijgen we Jeen van de Broekvinnen, ster dubbel A, Ulbrand maal Tjalle. Wordt voorgesteld door Jelmer onder het zadel. En Koop van de Merksken, een Ulbrand maal Tjalle. En die wordt door Marieke zelf voorgesteld. Jullie mogen wel even wegdraven. Laura, nu mag je weglaven. En verwacht natuurlijk even een spetterende show van deze prachtige Ulbrands. Jappeloep, een roodramige mooie hengst. Fantastische galopade. Kreeg maar liefst een 8 op zijn galop. Heel veel balans. En had een score van 83 punten. Jeen voorgesteld door Jelme Ketelaar. Een hengst met een geweldige houding. Prachtig schakelend vermogen. Maar volgens mij hebben ze dat allemaal wel van Ulbrand. En haalde een hele mooie test met 79 punten. Koop van de Merksen, triple A. Ulbrand Maltjalle, voorgesteld door Marieke Okkema. En behaalde in de test 86,5 punt. Dat houdt in zeer ruim voldoende op alle onderdelen. Een hengst waar we zeker trots op mogen zijn in onze fokkerij. Want wat willen we? We willen paarden met een goed karakter en met veel ras. En volgens mij brengt Ulbrand dat. Geef ze een applaus. Ulbrand met zijn nakomelingen. Dan stellen we ze nog even netjes op. Dankjewel, Laura, voor de presentatie. En dan gaan ze nog 1 keer, alle 4 naast elkaar. Pikzwart zijn ze, gitzwart. Mooi behang erop. Viermaal Ulbrand in de baan. Dankjewel, we gaan nog 1 keer rond. Oh.
We genieten nog één keer van Ulbrand zelf. Komt er nou nog eentje met aan de hand? Een roetage. Welke is dat? Dat weet ik niet. Welke krijgen we nou nog aan de hand? En dan krijgen we nog eentje al in de baan aan de hand. Koop van de Mersken. Triple A. Dan gaan we nog één keer van deze hengst. De jonge hengst. Een jonge Ulbrand. En geven hem een applaus. Samen met zijn vader. Dankjewel Laura met Ulbrand. En dankjewel Agen met Koop van de Mersken. Triple A. Een paard dat natuurlijk al een prachtige test heeft gelopen. Ja. En dan mag je hem nog even in één keer opstellen. Net was hij nog onder het zadel. En wat ook zijn vader heeft, veel ras. Mooi in het type. En dan maken we nog één keer een ereronde. En dan danken we Agen, oftewel de familie Okkema met zijn hele team voor de inzet om deze nakomelingen hier te laten zien. We geven nog één keer applaus. En dan gaan we nog een keer. Mooi, dankjewel. Onze dank is groot naar de hengstenhouders die dit allemaal mogelijk maken. En dan geef ik het woord weer aan Henk Dijkstra. Ja, dan neemt die collega Dick Brummel de microfoon mee en dan moet je erachteraan. Maar goed, we zijn er weer. De jury staat klaar. Voorzitter Gerard Lokhorst en de dames Esther Reen en Jolanda Slootjes. Zij gaan bepalen wie het kampioenschap ereklasse voor de concourswagen regionaal gaat winnen. Als eerste met de 85 aan de wagen. Andries van de Hugten, een jonge Arjen, 417 uit de Lammertmoeder van Fokker-eigenaar in het Algra in Drachter Compagnie, gereden door Sale Vissen. Dan Albert Lux met Rommert, 498. Hij heeft 245 aan de wagen. En Rommert, dat weet u, die stamt af van Norbert, 444 uit een Jaspermoeder. In eigendom bij Fokker-eigenaar Pieter Okkema en gereden dus door Albert Lux. Dan met 119 aan de wagen Feitse GL, veelvuldig kampioen geweest. Een jonge Aan 416 uit een Sapenmoeder Fokker AG de Groot in Aldelamer. En in eigendom bij en gereden door Leslie Agricola. Dan met 57 Stal Couperus Neeltje, een sportmerrie van de hengst Maurus
uit een Andriesmoeder, Fokker P. Boots in De Goren en in eigendom bij Erik Couperus in Oudemeerdum. Dan 26, Maurits, of anders gezegd Dirk, van de hengst Tjalle uit een abenmoeder, Fokker H. Broek in Donkerbroek, in eigendom bij Jan Eppinga in Urenterp en gereden door Wiesje van der Woude. En last but not least, met nummer 2 aan de wagen, de hengst Ulbe 506, een zoon van Anders 451 uit de sterpreferente Willy van Panhuis, moedersvader Anton, Fokker H.N.J. Jurgensen in Noordborg, in eigendom bij de combinatie Bauma en Jorgensen in Noordborg. En gereden uiteraard, u hebt het al lang gezien, door Sieberen Minkema. En ondertussen is de jury begonnen aan de inspectie. Voorzitter dus Gerard Lokhorst, bekende in de Hackney-wereld, die hier vandaag in Gaasterland is om dit kampioenschap mee te beoordelen, samen met de dames Jolanda Slootjes en Esther Reen. Kampioenschap ereklasse, regionaal, dat is de inzet van deze wedstrijd. En dan zou ik de regie willen vragen om alvast straks het Fries volkslied klaar te hebben. Als wij de kampioen die hier straks gehuldigd gaat worden op gepaste wijze willen huldigen, dan kan het Friese volkslied daarbij niet ontbreken. Twee dames tegen 4 heren. En dat zijn niet zomaar 2 dames. Die hebben het nodige al gewonnen in deze tak van sport. Dus heren, ik zou zeggen, u kunt de borst wel nat maken. De jury is klaar. Mijn ringmeester Harm van der Meulen die ligt zijn hoed ten teken dat de wedstrijd is begonnen. En u mag best even meedoen, dames en heren, hoor. Moedig die paarden maar even aan. Deze kunnen er wel tegen. En dan gaan we met Sale Visser aan het hoofd van hand veranderen. En de overigen uiteraard volgen. En ondertussen de jury, de heer Lokhorst en Esther Reen, probeert inzichtelijk te krijgen welke paarden tot de finale zullen doordringen. Een felle strijd tussen die 2 dames. Kijk ze eens rijden. En die heren. Ze weten waar het om gaat. En in het tweede deel van deze wedstrijd, nu zal er zo dadelijk een voorlopig klassement ontstaan. Opstellen mogen. Nummer 2. 245 en 119. 2, 245 en 119. Dan 26, 85 en 57.
Dus na 119, 26, 85 en 57. Zo, dames en heren, de totale groep is zo dadelijk als ook Sale Visser is aangesloten weer opgesteld. En dat betekent dat wij ons zo dadelijk op gaan maken voor een allesbeslissende finale. Waarbij 1 dame het op gaat nemen tegen 2 heren. Anders gezegd, de strijd om het goud, het zilver en het brons gaat in volle hevigheid losbarsten, zodanig. 3 stuks, Harm van der Meulen. Laat ze maar gaan. Sibre Minkema met Ulbe. Albert Minkema, Albert Lux met Rommert. En tenslotte Leslie Agricola met Feitse GL. Dat is de strijd. Nou, dames en heren, zegt u het maar. Kijk, die 2 goedgekeurde dekhengsten eens eventjes lopen. Maar die krachtpatser van een Feitse GL, die doet nog wel degelijk mee. Ja, kijk, de strijd is hevig. En Leslie Agricola die strijdt voor wat ze waard is. Wat een titanenstrijd tussen Ulbe, Rommert en Feitse GL. Fantastisch om mee te maken. De jury is verdeeld en dat betekent dat jij mag kiezen tussen 2 of 2,45, Jolanda. Ik snap de arbitrage, maar het gaat worden nummer 2. Nou, bij arbitrale beslissing de winst voor Sibre Minkema en de hengst Ulbe. Eervol op het zilver, Rommert met Albert Lux. En uiteraard een fantastische 3e plek. Het brons in dit geval voor de enig overgebleven dame in deze titanenstrijd tussen de ereklasse regionaal. Met een schitterende winnaar die nu wordt uitgenodigd om uit te treden. En die Sibre Minkema die maakt hier toch eventjes een dubbelslag in het aangespannen sport hier vanmiddag in Harig. En onderwijl de voorzitter van het Friese Tuigpaard, Mechtelt van der Kooi, die hem alvast de felicitaties overbrengt en de welgevulde envelop, naar ik aanneem. De eresjerp door Froni van Asma van der Tol wordt aangegespt. Natuurlijk nog een bijhorend oranje rozet. En Sibre die blaast dus eventjes wat van zijn spanning weg. Jongen, dit is toch wel een topdag aan het worden voor jou, Sibre. Ja, dat is gewoon een topdag. Ik heb er geen woorden voor. En ik moet zeggen, ik ben zo blij. Dit paard is gewoon inmiddels 7 jaar oud. En het is zo'n fijn paard, maar hij heeft gewoon nog geen titel. En nu heeft hij ook een titel. Dat is gewoon fantastisch, toch? Nou, het is je natuurlijk van harte gegund. Een ware ambassadeur voor onze tuigsport, Sibre Minkema en Ulbe. Ik wil ook nog even de dekstation of de eigenaar Hens Woude en de eigenaar uit Denemarken, die hier ook zijn, bedanken dat ze mij het vertrouwen hebben gegeven om met dit paard te mennen. Oh, ze staan ervoor inmiddels. Kijk eens. Nou, helemaal mooi toch? Het plaatje is compleet. Een dolgelukkige eigenaren. En het wordt natuurlijk even op de gevoelige plaat vastgelegd. De overige prijzen worden intussen
in recordtempo uitgereikt. En dan gaan we ons natuurlijk opmaken voor een hele passende huldiging, zo dadelijk. En dan hoop ik dat de regie de passende muziek klaar heeft staan. En ik verzoek u allemaal even te gaan staan. En dan gaan wij allemaal luisteren. We zijn nog niet helemaal klaar, nog een ogenblikje geduld. Als dan ook het laatste rozet is uitgereikt en aangehangen. De laatste felicitaties door Mechteld van der Kooi zijn uitgesproken. En nog 1 envelop te vergeven. Hij kan het zelf nauwelijks geloven. Hij straalt een en al ongeloof uit. Maar Sieberen, het is werkelijk waar. Je pakt hier je tweede hoofdprijs. Hier in Harig op deze centrale keuring. Het is je natuurlijk van harte gegund. Daar is geen enkel misverstand over. Zijn we zover, dan verzoek ik u te staan om allemaal te genieten van de eer die wij de nieuwe kampioen bewijzen, Ulbe 506, en het Friese volkslied. Dank u wel. En natuurlijk gaat hij een ereronde alleen eerst maken en dan volgt straks de rest van het bijzonder eervolle veld. Uw applaus en waardering voor deze kampioen. Stand up and clap your hands. Ja, kijk hem eens lopen. Daar komt hij nog een keer. Dames en heren, de kampioen. Ja, Sieberen Minkema. Reservekampioen Rommert 498. Dan Leslie Agricola met Feitse GL. Dirk met Wiesje van der Woude. Zalenvisser met Andries van de Hugten. Stalcouperus Neeltje. Wat een feest. Pas op. En dan komt hij nog een keer. Hij geniet met tranen in de ogen. Gun hem nog een fantastisch afscheidsapplaus. Sieberen Minkema. Wat een spannende strijd met een prachtige kampioen. Dank voor uw enthousiasme. Tuigsport, die laat mensen nu eenmaal niet onberoerd. Daar word je enthousiast van. Het brengt leven in de brouwerij. En wat is er nog meer om van te genieten dan Verrieske Tugindes. Dank aan de jury, de dames Slootjes en Reen en voorzitter Gerard Lokhorst. Mijn collega Dick Brummel is wederom uw
gastheer bij het volgende programma-onderdeel. Dankjewel Henk. En dan gaan we over zo naar de 6-jarige Merries, Pavo Friso en 6-jarige Hengsten en Ruinen. We wachten even op de ruiters. Die moeten even het paard overnemen van de vaste Amazone of ruiter. En wat mogen we blij zijn dat we binnen zitten, want als we nu naar buiten kijken, dan was het snel ten einde geweest, denk ik. En dan krijgen we de volgende combinaties in de baan. Christel Jede, nummer 15, de jonge Alwin. Normaal wordt hij of zij gereden door Lisanne Venje. Maar vandaag door Chris. De eigenaar is Stal Jede uit Vledder. En ook de fokker is Stal Jede uit Vledder. En bij de Hengsten en Ruinen krijgen we Auke van Hulbe Liberalti. De jonge Jouwe. Normaal gereden door Kennabakker. Eigenaar mevrouw Kennabakker. En de fokker is B. Veldhuizen uit Putten. Nummer 57. Nummer 15 is inmiddels in de baan. Christel Jede. En dan krijgen we nummer 57. Auke de jonge Jouwe. Dus we moeten even iets wennen, denk ik, aan het gekletter op het dak. En laten we blij zijn dat we het vanmiddag toch verschoven hebben naar binnen. Het leek zo mooi allemaal, maar nu is het toch wat minder buiten. We geven ze even de tijd om even rond te stappen. En dan geef ik het woord weer aan Veronique. En die zal u van commentaar voorzien. Dan kijken wij nu naar de eerste 6-jarigen van deze avond. Bij de 6-jarigen vragen we duidelijk al een stukje meer verzameling. En daar moeten ze schouderbinnenwaarts en al een drafappiëment tonen. In de galop willen we daar eenvoudige wissels zien. En als de paarden er al klaar voor zijn, hebben we de vliegende wissels die getoond mogen worden. Maar dat is naar de eigen ruiter in te vullen. We zien Bart daar achteraan draven. Het eerste wat opvalt is dat het een paard is met veel front. Een heel mooi voorbeengebruik. Een mooie rust. En als we dan dit paard gaan vergelijken met de 5-jarigen en daarvoor de 4-jarigen, dan zien we duidelijk al dat het een paard is wat verder geschoold is en duidelijk al meer in de verzameling loopt. Als we nu kijken naar de merrie van Chris, dan
is direct opvallend dat daar een achterbeen in zit wat met heel veel buiging en met heel veel afdruk naar voren geplaatst wordt. Vervolgens kan ze die power van achter ook eigenlijk met heel veel rust naar voren bewegen. Je ziet dat ze een voorbeen heeft wat ze ver wegzet. Het belangrijkste is altijd bij een paard wat zoveel power van achter heeft, dat het ook voldoende lichaamsgebruikbaar blijft. Je ziet vaak dat die paarden met heel veel power toch ook wel eens wat strakker worden, omdat ze dan gewoon die power nog niet altijd in goede banen kunnen leiden. Maar we zien nu al, Chris die vraagt er ook een beetje los en die laat haar er een beetje inzakken. En dan zie je direct al dat ze nog weer mooier over die bovenlijn komt. En dan krijg je dus eigenlijk nog een mooiere, evenredige beweging met veel actie van onder, maar ook de bijbehorende lossigheid over de bovenlijn. Als we kijken naar Bart, hier nu bij C, zien we dat die paard al heel mooi op lengte kan voorstellen. Een hele mooie gedragenheid. Het is een achterbeen wat er goed onder geplaatst wordt en wat echt al duidelijk gewicht opneemt. En met deze paarden kunnen we duidelijk al meer vragen op het gebied van schakelingen. Dat willen we ook echt al zien dat de verruiming een duidelijk zichtbare schakeling is. We vragen meer van de gedragenheid en de paarden die moeten ook vooral gewoon al constanter hun verrichting tonen. Kijk, we zien Bart daar al een keer schakeling maken. En het opvallende bij dat paard is dat hij, zodra hij aangedrukt wordt, direct schoft omhoog beweegt en achter onderschuift. En dat is wat we heel graag willen zien. We zien dat Chris even de tijd neemt om daar Mary mooi op haar gemak te stellen. Dat zien wij ook graag. Die paarden willen we allemaal zo goed mogelijk kunnen laten zien. Dus als daar even een extra ontspanningsmomentje nodig is, dan krijgen ze die. We zien nu in de galop datzelfde achterbeen, wat met veel buiging naar voren gezet wordt. En dat is bij dit paard wel echt een heel opvallend ding. Dat achterbeen is er altijd. Die komt altijd met veel power en met veel activiteit onder het lichaam. We zien wel dat ze zich nu in de galop nog net even iets losser over die bovenlijn laat maken. Maar inmiddels is de regen gestopt. En ik denk dat dat ook wel een bepaalde rust weer bij de paarden geeft. Kijk, en Chris laat de Mary heel mooi zo een klein beetje inzakken. Zodat ze daar eigenlijk heel mooi die rug en die bovenlijn nog loslaat. En dan zien we dat ze eigenlijk nog mooier die rol in die galop pakt. Want in principe willen wij in die galop een rollende beweging zien. Niet een stuiterende beweging, niet alleen maar opspringen, maar echt een vloeiende rol naar voren. En als we nu kijken naar Bart, die demonstreert dat eigenlijk nog een keer extra. Die laat daar even dat paard extra achter die hand aanzakken. En we zien dat de balans van het paard heel goed blijft. Hij kan dus al op het achterbeen blijven, terwijl hij aan die voorkant wel die hals laat dalen. Kijk, en van deze paarden zien we ook al dat ze verder zijn in de galop. Dus ze kunnen duidelijk verder terug op dat achterbeen sluiten. Kijk, dat Bart demonstreert dat daar. We zien dat de kwaliteit van de galop goed blijft, terwijl ze tempo kunnen drukken. En uiteindelijk is dat nodig om straks of pirouettes te gaan draaien of in eenvoudige wissels terug te komen naar de stap. We zien die Mary van Chris nu met heel veel afdruk draaien. Kijk, dat zijn de mooie stukken. Als ze zich zo net even iets naar beneden laat zakken, dan wordt het ruggebruik gewoon optimaal.
we zien Bart hier in de verruiming. En dan zie je hoe mooi gedoseerd zo'n 6-jarige dat al kan. Als je dan even de 4-jarige van begin van de middag in het achterhoofd hebt, daar is het allemaal nog wat priller. En hier zien we duidelijk al die controle. En dat is ook gewoon natuurlijk omdat de Amazones de paarden ook gewoon al goed voor elkaar hebben. En dan kun je als gastruiter er vrij eenvoudig achteraan rijden. We zien hier Chris voor mij langs in galop. Dan zie je weer hoe ontzettend krachtig die merrie van de grond drukt. Dat is gewoon zeker haar kwaliteit. En dat zal misschien nog iets tijd nodig hebben om en die power en die lossigheid samen te laten vallen. Maar dat is kwestie van goede opleiding. Want die potentie, die kracht, die heeft ze. Kijk, we zien nu ook zo'n paar aantal sprongen. Als Chris haar iets naar voren rijdt, dan zien we dat ze met nog meer power en nog meer macht gaat galopperen. Het is ook net alsof ze eigenlijk, nu ze hier meer ontspannen is, alleen maar meer die kracht gaat gebruiken in de goede zin. Met de lossigheid die ik graag zie. Want die galop daar is heel erg mooi. Heren, ik heb net een berichtje gekregen dat we al bijna aan de tijd zitten. Kijk, als we Chris zien draven, dan zien we ook heel mooi dat als hij die merrie zo'n klein beetje naar beneden vraagt, dat dat achterbeen er nog steeds is. Heel veel paarden zie je dan, als die aanspanning wat verbroken is, in het achterbeen afbreken. En dat is opvallend bij die merrie, dat doet ze niet, nooit. En als we nu Bart zien draven, die is nog even een beetje aan het spelen met die draf. Dan zie je heel mooi dat hij echt al er tegenaan kan rijden en zo net even een paar pasjes extra van de grond kan vragen. En dat kan inmiddels bij die 6-jarige nou wel. Dan zien we Chris stappen. We zien heel veel ruimte. En dat actieve achterbeen, wat ik eigenlijk elke keer weer benoem, dat zien we nu ook in die stap. Ze ontspant, ze is zuiver, ze heeft een goede overstap. En als we dan nog even snel naar die van Bart kijken. Hij komt al met een lengte die stap in. Dan zien we dat hij daar zuiver is. Zou hem iets meer mogen overstappen. Je ziet dat hij daar nog een klein beetje strak blijft. Maar we gaan weer wisselen, heb ik begrepen. Dankjewel, Veronique, voor de uitleg van Christel, Jede en Auke. Dankjewel ook Chris en Bart. Ze gaan we even wisselen. Ze geven weer even hun mening over de paarden. En dan stappen ze op de volgende. Berno van de Herdershoeve krijgen we zo in de baan. En Arend 15. Maar we geven ze even de tijd om af te stappen, om te wisselen.
En inmiddels hebben we Berno van de Herdershoeve, de jonge Johannes, in de baan. Normaal wordt zij gereden door Marta van der Meulen. Eigenaar is maatschap F.J. Hedder Wijnjewoude. En dat is ook de fokker van deze Bernau. Nummer 60, Arend, 515, de jonge Jouwe. In het dagelijks leven wordt hij gereden door Marijke Boelen. Eigenaar is de familie Volmer en Dijkstra. En de fokker is de familie Dijkstra en Dijkstra uit Berlicum. Volgens mij staat het geluid een beetje hard. Iets een zoom. Oké. En dan geef ik weer de microfoon aan Veronique. Nou, dan kijken we inmiddels naar het tweede groepje van de 6-jarige paarden. Bart rijdt hier nu net een volt in. Nou, het eerste wat opvalt bij dat paard is dat hij een goede buiging in het achterbeen heeft. En eigenlijk al heel veel rust. En ik denk dat Bart op dit moment nog niet eens veel vraagt. Maar toch zien we eigenlijk al dat het paard zich met veel gemak zo van de grond drukt en echt al wel presenteert. Als we dan kijken naar Chris, die nu achteraan bij A rijdt, dan zien we dat die Mary nog even ietsje ronder vraagt. Duidelijk om daar nog net even wat meer lichaamsgebruik te krijgen. En dan is het altijd in die paar minuten tijd toch lastig om die paarden heel goed te kunnen aanvoelen. Dus dan zijn die ruiters, die zijn gewoon ieder voor zich een beetje aan het voelen, aan het testen en aan het kijken welke reacties ze krijgen. En wat die paarden extra gaan doen en hoe de knopjes werken, om het even flauw te formuleren. We zien nu bij Chris, die nu bij B draaft. Paard wat heel constant in de tak loopt. Elke pas is hetzelfde. En vanuit die takt kun je heel makkelijk dan een keer schakelen. Of in dit geval een overgang terugrijden naar de stap. We zien ook direct dat de stap zuiver is met een heel goed lichaamsgebruik. Er zou daar nog iets meer ontspannen kunnen zijn in de aanleuning. Dan is toch duidelijk de omgeving en de regen die nog een klein beetje tot spanning leidt. We zien wel, heel mooi bij dit paard, dat ondanks de spanning, dat ze eigenlijk toch wel spatzuiver blijft stappen. Als we dan kijken naar Bart, die hier duidelijk met die draf een klein beetje aan het spelen is. Dan zien we dat hij hem al heel eenvoudig een beetje terug kan sluiten. En dan zien we ook direct dat het paard daar extra van de grond komt en zichzelf eigenlijk nog meer in die schoft omhoog tilt. En belangrijk is altijd bij dat soort schakelingen dat die paarden terugkomen en in het achterbeen onder blijven komen. Ze mogen niet afbreken. Bart is daar al duidelijk wat schakeling aan het maken, zowel terug als vooruit. En dan zien we ook dat dat paard daar eigenlijk al een beetje op een passageachtige manier terug kan sluiten. En dat is natuurlijk voor de hogere sport later fijn, als dat nu eigenlijk al eenvoudig zo'n beetje aangeboden wordt door het paard. Belangrijk is wel dat het geen doel op zich is om dat te trainen met een 6-jarige. Maar het is natuurlijk een cadeautje als ze dat wel al zo vanzelf aanbieden. Als we nu kijken naar Chris, die nu in de buurt van A is, dan zien we dat hij even moest zoeken naar het galopknopje. Maar nu galoppeert hij en dan zien we dat het paard veel achterbeen heeft. Ze drukt zichzelf daar echt van de grond. Ze heeft veel voorbeen. We zien duidelijk dat ze nog wel iets aangedaan is door de situatie hier. De tribune, de regen. Ook al zijn dit dan 6-jarigen, dan nog is het logisch dat dit allemaal best indrukwekkend is. En we zien nu heel mooi dat nu de Mary zo'n rondje heeft gegalopeerd, ze zich al aan de voorkant iets mooier erin laat zakken. En dan krijgen we direct alweer een mooier beeld van die galop. Zo zie je dat dat stukje ontspanning gigantisch van invloed is op de kwaliteit van de 3 gangen in het algemeen. Kijk, we zien dat ze nu meer aan elkaar komt, meer met de schoft omhoog. Dit is al een hele andere galop dan het rondje hiervoor. En nou zien we ook echt haar kwaliteit daarin. Ze heeft gewoon veel power. En dat moet dan een beetje in goede banen geleid worden. Aan de overkant zien we Bart, die galoppeert.
En die is daar duidelijk een beetje aan het schakelen. En dan zagen we heel mooi dat hij echt even aan het testen was hoe ver hij naar voren kan. Zonder dat hij de controle kwijtraakt. En dan zien we ook dat hij voor zijn overgang naar de draf heel makkelijk terugkomt. En eigenlijk vanaf de eerste pas daar die draf weer te pakken heeft. Het paard heeft geen aanloopje nodig. Die heeft niet tijd nodig om in balans te komen. Hij had die balans en die kon hij heel mooi volhouden toen hij zo even een keer terug naar de draf kwam. Kijk, we zien daar in die verruiming ook. Bart die probeert echt daar de grensjes eens op te zoeken. En we zien ook daar dat hij het terugsluit. Inmiddels zien we aan de overkant Chris daar net naar de stap terug zijn gegaan. We zien dat de merrie zich nou toch eigenlijk alweer meer ontspant. En dan zien we dat ze heel actief stapt. Ze heeft een goede overstap. En ik weet zeker dat als ze zich nog meer op haar gemak zou voelen, dat hij zeker nog ruimer kan stappen. Kijk, Bart zien we daar weer een keer zo'n schakeling maken in galop. En je hoort ook gewoon dat hij met veel power naar voren springt. En ik zie hem nu recht van voor en dan zie ik ook dat hij heel mooi rechtgericht is. Dat hij zijn hoofd mooi voor de borst houdt en vervolgens zijn achterhand recht achter die voorhand blijft houden. Kijk, daar zien we dat Bart een keer terugsluit. In het ideale geval zou hij daar nog iets meer op lengte mogen blijven. We zien dus duidelijk dat Bart er nog een klein beetje zijn hand nodig heeft om terug te komen. Maar dat is ook helemaal niet zo gek als je nu als gastruiter voor het eerst op zo'n paard zit. Dus dat is echt de afstemming die ze nu eigenlijk in deze 5 minuten een beetje proberen te zoeken. Dan zien we Chris daar op de volte galopperen. Dan zien we ook, net hadden we de linker galop, maar nu zien we ook een rechter galop. Paard wat met veel ruimte galoppeert. Zou misschien voor 6-jarigen daar al net even iets meer gesloten mogen. Maar ik denk dat voor haar nu de spanning toch nog wel een duidelijke rol speelt. En dat kunnen we er ook niet kwalijk nemen, want er is hier wel wat te zien. Als we nu kijken naar Bart, dan zien we dat hij hem mooi zo wat laat zakken. En dat het paard heel mooi op eigen benen naar de hand toezakt. Kijk, we zien een hele mooie verruiming over de diagonaal van Chris. En dan zien we ook duidelijk dat door die verruiming het paard eigenlijk nog weer meer aan elkaar kwam. En ook direct heel mooi aan die voorkant erin zakt. Nou, zien we Bart stappen. Oh, van korte duur. Ja, dan zien we Bart weer stappen. Zie je dat hij veel overstap heeft. Een hele vlijtige stap. Als je kijkt naar het achterbeen, dan wordt het elke keer heel resoluut opgetild en door naar voren geplaatst. En datzelfde beeld geeft eigenlijk de merrie aan de overkant nu voor de tribune. Die heeft ook een achterbeen wat krachtig door naar voren geplaatst wordt. En dat is zeker wel een belangrijk puntje voor die stap. Kijk, we zien de merrie daar heel duidelijk nog een beetje 2 verschillende beelden geven. Het moment dat ze heel mooi ontspant en een heel goed lichaamsgebruik heeft en een hele goede kwaliteit van die stap. En zo de kleine momentjes dat ze heel even waakzaam is op de omgeving en net even ietsje strakker wordt. Ik denk dat we zo willen gaan wisselen. Ja, nog één. Was het nou als je het vanaf? Dat was de presentatie van Bernau van Heddershoeven en Arend 515. Ze mogen de baan verlaten. En dan gaan we naar de laatste 2 van vandaag.
Serda van Vriesburg. De jonge Hessel krijgen we zo in de baan. En Casey van het Blokland. De jonge Tjalle zal zo ook in de baan komen. Deze laatste twee staan klaar. De gastrijders doen even hun verhaal over de vorige twee. Over Bernau en Arend. En ik zie ze inmiddels al richting de binnenbak weer lopen om de volgende te pakken. De laatste twee die ze gaan rijden. Serda van Vriesburg is binnen. De jonge Hessel, gereden door Chris. En normaal zit Jelmer Ketelaar op deze merrie. Eigenaar is Jelmer Ketelaar en de fokker is Elzinga Roos uit Nijholpade. En Bart zit op Casey van het Blokland. De jonge Tjalle. Normaal is de Amazone Esther Eliano. Kees en Jet de Boer en Veenstra zijn de eigenaren. En Kees en Jet de Boer uit Hoorn zijn de fokkers. Ik geef weer het woord aan Veronique. Nou, dan hebben we hier de laatste twee paarden van deze avond voor de finale van de Pavo 6-jarigen. Chris die stapt vooraan met de merrie. En Bart die is inmiddels overgegaan naar de draf. Wat we zien bij Bart is direct dat hij het paard al met veel front kan voorstellen. Dus hij heeft daar duidelijk al wel een goed gevoel over. Het is een paard met veel power. Er gebeurt veel. Het paard heeft veel ruimte in zijn beweging. Dat zien we ook terug, want als we passen zouden gaan tellen, dan heeft hij weinig nodig om aan de overkant te komen. Dus we inmiddels even naar Chris kijken. Die is nu net voorbij A. Die is nog
een beetje aan het zoeken naar het ideale gevoel. Wat we zien is dat het paard van achteren heel mooi gesloten is. Dat hij daar heel mooi voorbeengebruik heeft. En dat het een paard is wat eigenlijk al heel makkelijk in balans is. Zelfs met een gastruiter die nu zijn eerste rondje draaft. We zien dat Bart aan de overkant al een klein beetje aan het spelen is met het draf. Dan zien we duidelijk dat hij door middel van die schakelingen daar even aan het testen is hoe het gevoel is. En we zien dat het een paard is dat van achteren goed aansluit. Hij heeft misschien niet het snelste achterbeen, maar wel een achterbeen wat nou eigenlijk heel mooi wel steeds onder de massa blijft komen. Ogenschijnlijk is het ook een groot paard, dus ja, dat soort paarden hebben vaak wel net nog even extra tijd nodig om helemaal op de top van hun krachten te komen. We zien dat het paard zich eigenlijk heel mooi gedragen door die wendingen laat sturen. En we zien ook, nu hij zo voor op ons afkomt, dat hij daar eigenlijk heel mooi rechtgericht op 2 teugels naar de hand toe draaft. Als we nu kijken naar Chris, die is gaan galopperen. Dan zien we daar een galop die heel actief is. Met een goed achterbeengebruik en ook een achterbeen wat eigenlijk heel mooi onder de massa komt. We zien dat de buiging nog iets zoekend is. Dus we zien de merrie ook af en toe wat naar buiten kijken. Maar daar is ook weer toch dat stukje spanning wat vandaag dan net eventjes meespeelt. Maar we zien wel heel opvallend bij dat paard dat ze een heel actief achterbeengebruik heeft. En dat dat achterbeen wel elke keer de goede kant op geplaatst wordt. En dat zien we zeker als Chris daar zo'n keer verruiming pakt. Dan maakt ze heel veel ruimte en dan pakt ze heel veel bodem. Inmiddels is Bart ook in die galop bezig. En dan zien we dat het een paard is wat makkelijk met die schoft omhoog springt. Dan zou hij ook misschien van achter nog net een slagje sneller door kunnen komen. Maar hij houdt toch heel mooi die balans, ook in die wendingen. En we zien nu ook al dat hij heel makkelijk een sprongetje naar voren, een sprongetje terug kan. Dat hij daar heel makkelijk zich laat schakelen. Het paard is sowieso nou ook heel makkelijk en stil aan de voorkant. Kijk, we zien daar dat hij heel duidelijk met het achterbeen doorgrijpt naar voren. Dat hij makkelijk die ruimte pakt. En dan eigenlijk ook heel eenvoudig toch in 2, 3 sprongen zich op dat achterbeen terug laat komen. Zagen we over de diagonaal merrie met Chris. Zagen we dat de merrie goede schakeling liet zien. Waarbij ze misschien nog net even een slagje constanter in de balans komt. Maar we zagen heel veel actie met een goed achterbeen en vooral een voorbeen wat ze heel ver weg kan zetten. Kijk, Chris die vraagt de merrie echt heel bewust ietsje ronder, zodat ze goed door het lichaam blijft gaan en zodat hij daar het beste gevoel kan krijgen. Kijk, we zien daar dat ze een hele goede verruiming pakt. En nu ook steeds mooier loslaat. Bart is daar weer in een paar sprongen naar de overkant. Daar zie je hoeveel ruimte dat het paard kan maken. Hoeveel ruimte die kan pakken. Zonder dat hij daar zichzelf voorbij loopt. Want naar voren is 1, maar dat stukje terug is wel een hele belangrijke. Want uiteindelijk zullen we naarmate de niveaus omhoog gaan in de dressuursport verzameling, verzameling, verzameling. Dus dat willen wij nu eigenlijk bij de jonge paarden al gewoon een beetje testen. Wat denken wij dat ze in de toekomst aan verzameling kunnen laten zien? En we zien nu heel mooi het paard van Bart eigenlijk al eenvoudig op dat achterbeen terugkomen. En we zien nu Chris in galop. En wat we nou zien is dat hij eigenlijk de merrie heel mooi in balans kan houden. Terwijl hij hem toch zo wat ronder achter de hand aan laat zakken. Opvallend is bij het paard van Bart dat hij, wat er ook gebeurt, dat mooie front blijft houden en met die schoft omhoog. Wat ik net al zei, hij zou misschien op sommige momenten nog net iets sneller vanuit het achterbeen door kunnen komen. Maar de manier waarop hij zijn balans kan houden is een heel sterk punt. Dan zien we de merrie hier.
Chris die is zo wat aan het schakelen. Zien we dat de merrie zo heel mooi de werk aan het doen is en dat ze nou heel goed gefocust is. Pakt veel ruimte daar. Zou misschien nog net even iets meer met die schoft omhoog kunnen blijven. Maar dat is ook denk ik nu op dit moment even een stukje waar Chris niet het meest mee bezig is. Omdat hij gewoon dat losse gevoel wil krijgen. Dan zien we inmiddels Bart. Die hier vooraan paard zo'n beetje achter de hand aan laat zakken. En dan zien we ook dat hij heel snel daar die verbinding naar beneden neemt. En dat hij heel keurig de hand volgt. En ondertussen heel mooi in hetzelfde ritme en diezelfde cadans door blijft lopen. Nou, dan zagen we daar bij Bart de overgang naar de stap. Het paard volgt direct heel mooi de hand. Neemt direct die ruimte. En we zien ook dat hij eigenlijk heel ontspannen zich zo in die stap toont. En uiteindelijk is de stap altijd het beste als die paarden optimaal ontspannen zijn. En dat kunnen we nou heel mooi bij die van Bart wel zien. Als we nu kijken naar Chris, die daar mooi de lengte geeft, dan zien we ook dat de merrie daar met heel veel beentechniek zo naar die draf en dat halstrekken toe gaat. En inmiddels zit hij in de stap. Dan zien we een hele actieve stap. En dan worden deze paarden even klaargemaakt voor de prijsuitreiking. En dan zullen we zo horen wie hier uiteindelijk als winnaar uit de bus komt. Veronique, bedankt. Sowieso bedankt voor de uitleg van alle paarden die we hebben gehad. En ook dank aan de gastruiters. Chris en Bart, ontzettend bedankt dat jullie de paarden hebben gereden. Volgens mij super verlopen. Ik heb alleen maar positieve verhalen gehoord volgens mij van jullie. Dankjewel. En dan gaan ze even weer naar hun eigen Amazone of ruiter. En gaan we zo afwachten wie wordt er winnaar bij de 6-jarige merries. En wie wordt de winnaar bij de 6-jarige hengsten en ruinen. Binnen enkele minuten weten we dat.
En dan gaan we beginnen. Lisanne zal wel denken, we gaan beginnen jongens. We hebben niet zoveel tijd meer. We hebben 1 geluk, we zijn mooi binnen. Dan krijgen we de merries 6 jaar in de ring. Christel Jede is er inmiddels. Bernau van de Heddershoeve is inmiddels binnen. En dan krijgen we Serda van Vriesburg. Die is ook binnen. Hebben ze alle 3? Wachten we even op de lintendames. Graag de lintendames met de prijzen in de baan. Zodat we door kunnen. Want inmiddels staan de laatste paarden ook klaar om te gaan tuigen. Microfoon. Jullie mogen in de baan komen. En inmiddels hebben we iedereen in de baan en gaan we het verhaal ook niet al te lang meer maken. Ze lopen al een heel tijdje onder het zadel. Dan gaan we naar de prijsuitreiking van de 6-jarige merries. Pavo Friso, dressuuraanleg. Op de 3e plek is geworden Bernau van de Heddershoeve. Nummer 3, Bernau van de Heddershoeve met 71,3 punten. 71,3 Bernau van de Heddershoeve. Er zit een beetje veel ruis op het geluid. Misschien kan hij iets zachter. Dan wordt het natuurlijk spannend. We hebben er nog 2 over. En wie mag als eerste opstellen en wie als tweede? Als tweede is geworden Christel Jede met Lisanne Veenje. En dat houdt natuurlijk in dat Serda van Vriesburg met Jelmer Ketelaar nummer 1 is geworden. Nogmaals een verzoek aan het geluid, iets zachter. Serda van Vriesburg. 1, de jonge Hessel onder de Jelmer Ketelaar. En daar willen we ook graag de fokkers bij hebben. Elzinga en de familie Roos uit Nijenholpaarden. 81,95. Dan nummer 2, Christel Jede met 78,6. En op de 3e plek Bernau van de Heddershoeve met 71,3. 3 prachtige combinaties bij de 6-jarige merries. Drie mooie combinaties. Onze dank is groot naar Chris en Bart die vandaag de paarden hebben voorgereden. En die mogen ook wel een applausje hebben, denk ik, onze gastruiters met Veronique. Ik zal het je doen. Even iedere keer weer op een nieuw paard stappen, even aanvoelen. Je hebt niet zoveel minuten. En om dan toch het goede gevoel over te brengen op deze paarden.
Dat is ook een hele knappe prestatie. Ingrid, je maakt volgens mij nou een selfie. Maar maakt niet uit. Mooi. Ze staan er weer op. Jelmer gefeliciteerd. Lisanne gefeliciteerd. En Marta gefeliciteerd. En we gaan even genieten van een prachtige ereronde zo. Eerst nog even een mooie foto. Herma even, je staat in beeld Herma. Trotse fokkers erbij. Dankjewel. We gaan even in het midden staan. En dan geven we deze 3 combinaties nog een geweldig applaus. Mooi. Dan mogen jullie, Pieter, we gaan. Dames en heren, jullie mogen gaan. En we geven jullie een applaus. Serda van Vriesburg, nummer 1. Christel Jede, nummer 2. En Bernal van de Heddershoeven, nummer 3. En dan gaan we nog 1 keer voor de tribune langs. Geven we een applaus. Jelmer, Marta en Lisanne, dankjewel voor de presentatie. En dan gaan we over naar de prijsuitreiking bij de Hengsten en Ruinen 6 jaar. En dan wachten we even tot de volgende in de baan komen. Auke, Arend en Casey. Een mooi trio. We hebben vandaag geweldige rubrieken gezien in de Pavo Friso bokaal, dressuuraanleg en tuigaanleg. Onze dank is natuurlijk ook groot naar de 2 sponsors. Pavo, de voederfabrikant, en Friso, het tweespan van Sibere Minkema. Ik denk dat we blij zijn dat we deze sponsors hebben voor deze rubriek. En waarschijnlijk ook nog een aantal jaren gaan behouden. Dus we kunnen deze sponsors ook wel een klein applausje geven, denk ik. Oh, ja. Dan gaan we over naar de hengsten. Nummer 3 is geworden met 78,8 punten. Het zat allemaal dicht bij elkaar. Casey van het Bloklaan, de jonge Tjalle onder Esther Liano. Je mag opstellen. 78,85 punten. Dan houden we er nog 2 over. Kenna Bakker met Auke en Marijke met Arend. Wie van deze 2 wordt de kampioen? Auke is nummer 1 geworden met 82,1. En Arend op de tweede plek met 80,7 punten. Dus Kenna, je mag als eerste opstellen. En als tweede
Marijke. Auke had 82,1. Arend 80,7. En Casey 78,8. 3 paren die heel dicht bij elkaar zaten. Even een vraag vanuit de organisatie om de flesjes met drank van de bakrand af te halen. Er valt iedere keer wat in de bak. En daar schrikken de paarden toch van, dat willen we eigenlijk niet. Dus even de flesjes of de bekers van de bakrand afhalen. Dames, van harte gefeliciteerd. Esther met de mooie Casey. Marijke, de prachtige Arend. En Kenna met de beeldschone Auke. 3 geweldenaars van 6 jaar oud. Waarschijnlijk gaan we ze de komende jaren nog zeker in de dressuurbaan zien. De fokker Kees. Oh nee, de heer Veldhuizen uit Putten. Ik weet niet of hij aanwezig is. De heer Veldhuizen uit Putten, is die aanwezig? Ik heb hem nog niet gezien. Ik verwacht het niet. Of ik verwacht het niet. Ik heb hem niet gezien, maar misschien dat hij toch aanwezig is. In ieder geval, we gaan snel verder met het programma. We liggen mooi op tijdschema. De foto's zijn gemaakt volgens mij. Of moeten we weer wachten op Ingrid? Normaal is het toch wat sneller met het fotograferen. Je hebt wel een mooie trui aan, Ingrid. Ja, kom je nog verder naar achter? Geweldig. Volgende week zitten we weer te wachten met smart op die mooie foto's van Ingrid. Kijk altijd uit wat je doet langs de kant van de baan. Want je staat er zo op. Dames, ik wens jullie een hele mooie eerronde. En wel thuis met jullie mooie zwarte parels. Dankjewel, Kenna. Dankjewel, Marijke. En dankjewel, Esther. En we gaan nog 1 keer genieten van jullie. En geef deze paarden een applaus. Deze kennen de klappen van de zweep al een beetje. En dan gaat Arend nog een keer met Marijke. En Esther met Casey. En Kenna met Auke. Dankjewel. En we gaan genieten van het tuigen. Dan geef ik het woord weer aan Henk Dijkstra. Die kan wat veel beter van commentaar voorzien dan ik. Goed,
Wij zijn in afwachting van de deelnemers aan de Pavo Friso-bokaal tuigen de merries in dit geval. De juryleden, de heren Kalis en Veenstra, betreden de piste en het kin ongaan met 314. Dieke van Merenstaten van de hengst IJse 489 uit de kroonpreferente prestatie Triple A Mary Foekjen, moedersvader Theeuwis, fokker Jan Vriend in Zuidermeer, in eigendom bij Tjitse Bauma beheer in Wommels en gereden door Jelle van der Weijden. 192. Hieke van Bokkum van de hengst IJse 489 uit een torbenmoeder Sjoeke van Bokkum genaamd fokker Bouke de Boer in Nes, in eigendom bij mevrouw H.C. Kabel van Riel in Heilo, gereden door Lubbert van Oene. Dan met 98. Ela Sterra van de Mersken van de hengst Johannes 484 uit de torbenmoeder Sterre T van de Boppelonnen, Stersport AA Merrie. Fokkereigenaar familie Hagen Okkema in Siggerswoude. 135 Annabel G. van de Sprong. De vader is Tjalle 454 uit Gracia van de Sprong. Die stamt af van Beert 411, fokkereigenares mevrouw Anita van Kempen, Elberse in Rijkenvoort. En last but not least, Vokelien T.J., een jongen, Mewes 438. De moeder Jikke van Hielpen en die stamt weer af van Tjalle 454, fokkertje Jongsma in Borenbergen. In eigendom bij mevrouw Stefanie Dietrich in Mainzerhagen. Gereden door Harm Hamstra. Vijf heren in de strijd. In de finale voor de merries. Met als inzet een hoofdprijs van €250. Een tweede van €100, een derde van €50. En uiteraard voor de winnaar, mocht de fokker aanwezig zijn, een fokkerspremie van, let wel, €150. De jury is klaar. We gaan kijken of er talent schuilt bij deze toekomstige tuigpaarden, de merries. Kleine verschillen, felle strijd tussen de heren onderling. Ze gaan van hand veranderen met Lubbert van Oene aan het hoofd. Dan Jelle van der Weijden, Piet van Kempen, Harm Hamstra en natuurlijk Age Okkema. Aan elkaar gewaagd. Kleine verschillen wederom. En we gaan eens kijken of de heren juryleden alle voorlopige selectie hebben.
3, 14 en 91 opstellen. 3, 14 en 91 opstellen. ...192 Lubbert van Oene. 98 Hagen Okkema. En tenslotte 135. Uiteraard is de strijd nog niet gestreden. De jury overlegt nog even over welke paarden ze eventueel over willen zien. Ja, heren geven ook eerlijk toe, het is heel lastig, het is moeilijk. En vandaar dat ze in een relatief klein veld van 5 combinaties er toch voor hebben gekozen om de eerste 3 opnieuw te laten lopen. Daarmee aangeven dat het verschil ontzettend klein is. En dat het heel lastig is voor de jury om er een winnaar, misschien dat de tweede finale ronde de beslissing brengt en dat het helderder wordt. Dan Jelle van der Weijden, Harm Hamstra en Lubbert van Oene. Zij betwisten de strijd om het goud, het zilver en het brons. En doet u maar even mee, dames en heren. Ja, het venijn zit in de staart, wederom ontzettend veel strijd in de baan en hele kleine verschillen. Wordt het 314, wordt het 91 of wordt het 192? En de winst die is voor 91. Het zilver is voor 314 en uiteraard het brons voor 192. Hij had de meeste support vanaf de zijkant en hij slaat onverbiddelijk toe in de finale. Die Dekselse Harm Hamstra met die Vokelien TJ. Hij grijpt hier de hoofdprijs van €250 in de Pavo Friso bokaal voor Friese merries met tuigaanleg. Gefeliciteerd. Spannende strijd met zowel Jelle van der Weijden als Lubbert van Oene, respectievelijk zilver en brons. En natuurlijk 4 Age Okkema. En tenslotte Piet van Kempen met Annabel G. van de Sprong. En namens Pavo, Dejan Benders en van tweespan Rianne Struis, zij reiken de prijzen uit aan een dolgelukkige Harm Hamstra. Die hier, toch heel verrassend eigenlijk wel, de winst grijpt. En dan weet ik niet of de fokker toevallig ook in de hal aanwezig is, want die heeft daar nog recht op €150. Maar goed, is hij er niet, dan is het jammer. Die krijgt hij alleen uitbetaald als hij hier daadwerkelijk aanwezig is. Nou, Harm Hamstra, dit was wel een hele spannende strijd met een hele verrassende ontknoping. Je had heel veel support vanaf de zijkanten, maar had je zelf in de gaten dat het hierop uit zou draaien? Nee, dat hadden we niet verwacht. We deden mee om gewoon leuk, maar... We deden mee voor de leuk, zegt hij. Ja, nou, dat is wel heel leuk dat je dan zo leuk ook de winst grijpt. Gefeliciteerd. Dank u wel. Ja, en dan moet ik toch ook even bij Jelle van der Weijden staan. Want ja, die gaat toch wel een beetje als favoriet van start in deze finale. En dan lukt dat net niet, Jelle. Hoe kan dat nou?
Nou ja, dan zie je toch maar weer dat jonge paarden zijn. En dan is het toch een gebrek aan ervaring in zo'n binnenhal met deze entourage. Maar de beste moet winnen. En dat is volgens mij vandaag gebeurd. Het is hard van harte gegund. Sportieve opvatting. Gefeliciteerd Jelle met het zilver natuurlijk. En voor Lubbert van Oene, die wij nog niet zo vaak met een Fries in de baan hebben gezien, moet het toch wel een hele bijzondere ervaring zijn om hier in Friesland een keer achter zo'n Fries in zo'n finale mee te doen en dan ook nog derde te worden. Ja, dat is inderdaad heel mooi. Ik ben van het jaar voor het eerst gestart met een Fries bij de menwedstrijd, mencompetitie van Horse to Fly. Daar werden we 3 en van daaruit hebben we besloten om vandaag ook hier mee te doen met haar. Ja, dat gaat hartstikke mooi eigenlijk. Tevreden? Ik ben zeer tevreden. Het is de eerste keer dat die Mary binnenloopt, dus ja, ik kan niet meer dan tevreden zijn. Gefeliciteerd en een goede reis naar huis. Dankjewel. Goed. Een hele fraaie finale. Dank ook aan Pavo natuurlijk opnieuw. Dank ook aan de tweespan ruitersport in Borenberghem. Elsenien, Rensen en Siebre Minkema, u alle wel bekend. En nogmaals onze dank aan de firma Pavo. Sinds 2004 samen met de tweespan ruitersport benodigdheden in Borenberghem al verantwoordelijk voor het mogelijk maken van deze Pavo Friso bokaal, zowel bij de dressuur als bij de Friese tuigpaarden. Stellen we bijzonder op prijs. Nogmaals hartelijk dank. Goed, we gaan genieten van een afsluitende ereronde met aan het hoofd de verrassende, toch wel hele terechte winnaar, die Harm Hamstra met Vokelien T.J. Koninklijk is er voorkomen. En dames en heren, laat u zich maar even horen. Schitterende sport, dames en heren. En dan komt hij nog een keer. Vokelien T.J. Die Dekselse Dieke van de Meren staat er met Jelle van der Weijden. En Lubbert van Oene met Hieke van Bokkem. Age Okkema. Ela Sterre van de Mersken. En Piet van Kempen met Annabel G. van de Sprong. En op de klanken van John Miles, Music was my first love. En het was zeker voor mij het geval. Geef ik met alle genoegen het woord aan mijn collega en vriend Dick Brummel voor het afsluitende onderdeel, de presentatie van een aantal nakomelingen van de hengst Rommert 498. Dick, aan jou het woord. Dankjewel Henk. We naderen het einde van deze geweldige dag, denk ik. Vanmorgen vroeg begonnen met de veulens en de stermerries. Een prachtige keuring vanmorgen buiten gehad. Het weer viel 100% mee. Vanmiddag de beslissing genomen om toch naar binnen te gaan. En achteraf denk ik een hele goede beslissing geweest. Het begin ging goed, maar op het laatst werd het heel slecht buiten. En mochten we blij zijn dat we binnen dit evenement verder konden doen. Dan gaan we verder met de afstammelingen van Rommert. Als eerste, we hebben natuurlijk vanmiddag Ulbrand gehad. We hebben Elias gehad en we eindigen vandaag met Rommert aan de hand. En we kunnen laatst langzaamaan één voor één binnen kunnen. Gurben B, Ster, dubbel A, Rommert mal Onne. Aangewezen hengst 4 jaar. Gefokt op stal Brandsma. Eigenaar is en fokker de stal de Mersken. Gurben komt uit de Fieldzichtlijn, stam 70. Hij haalde dit jaar 79,5 punt op de IBOP met een 8 voor de galop.
En u mag hem rustig een applausje geven. De jonge Gurben. En dan mag Gurben opstellen, Nagel. Of Albert. Ik zie dat je heel enthousiast loopt, Albert. Maar we nemen even de tijd. Je mag even op adem komen. En dan mag deze opstellen. En dan krijgen we Ines van het Pompenblad. Ster Rommert Maurits. 4 jaar oud. In Tsjechische eigendom van Vladimir Jazurek. Deze heeft hij gekocht en is vorig jaar kampioen geworden in Tsjechië op de Fokdag. Daarna naar Nederland gekomen en wordt op dit moment gereden onder het zadel door Suzanne Wind. En daar komt ze aan. De merrie is inmiddels drachtig van Sipke 450. En Suzanne zal deze Ines voorstellen. Rommert Maurits is nog 4 jaar, nog wat jong. Dus we doen even voorzichtig met het applaus. Maar rij hem even lekker rond, Suzanne. Een paardenvrouw in hart en nieren. En zij weet maar al te goed hoe ze zo'n mooie merrie voor moet stellen. Komt uit de fokkerij van Willem Wester. De stalnaam zegt het al een beetje. Maar je mag hem wel even opstellen, Suzanne. Hij heeft er zin in, Suzanne, of niet? Mooi. En dan krijgen we de laatste van Rommert. En dan zal daarna Rommert zelf in de baan verschijnen. Grietje van het Oost-Rijn. Ster Rommertmaal Gjalt. 4 jaar oud. Gefokt bij de familie Langhout-Bos uit Wilsjeriep. En nu in eigendom van de familie Wiegersma uit Damwald. Grietje is drachtig van Johannes. En heeft afgelopen weekend meegereden in de finale Horse to Fly KFPS mencompetitie. En daar in het hele sterke menveld werd zij 4e. Als 3-jarige werd ze al ster. Mooie, grootramige, werkwillige en een zeer rastypische merrie. En met een super karakter. En zoals ze zien, ze moeten toch even winnen als ze in deze hal komen met die muziek. Maar we stellen haar even netjes op. En dan willen we natuurlijk de vader van deze 3 producten zo in de baan. Even op de andere hand. En dan mag je Grietje zo opstellen. En dan komt Rommert. En ik wou bijna zeggen onder de kleine Liekeluts, want voor een aantal jaren terug was er nog een kleine meid, maar inmiddels wordt het een echte Amazone. En ze rijdt Rommert geweldig. En Grietje mag even opstellen en dan genieten we even van Rommert. Laat hem even mooi zien, Lieke. Een combinatie van de laatste tijd. Samen met Albert. Veel aan het werk met Rommert. En Rommert in eigendom natuurlijk van Pieter Okkema. En dan stellen we Rommert even netjes op. Je krijgt zo nog even de tijd, Lieke, om hem voor te stellen. Maar we willen hem eerst even opstellen. En dan stellen we hem hier netjes voor de 3 afstammelingen op. Met het hoofd naar de tribune. En bij deze hengst hoort natuurlijk ook een eigenaar. Of eigenaren. En dan willen we graag Pieter en Titi even bij deze hengst hebben. Ja, Titi, je moet even de camera uitzetten. En dan willen we jullie graag beide even bij Rommert hebben.
Rommert in handen onder het zadel bij Lieke voor de kar. Samen met Albert, maar ook met Pieter. En het mooie van deze geweldenaar is dat hij niet uitblinkt alleen in het zadel, maar dat hij ook uitblinkt in het mennen en dat hij ook uitblinkt in het tuigen. En dat houdt in dat deze hengst dus het elite-predicaat heeft behaald. Uit handen van de voorzitster Tineke krijgt de familie dit predicaat uitgereikt. En ik zeg wel eens, dat is een heel kostbaar en mooi bezit. Een hengst die in 3 disciplines uitrijdt. En daar maken we natuurlijk even een hele mooie foto van. Een geweldig moment. En ook een geweldige samenwerking tussen Pieter en Lieke en Albert. Volgens mij zijn ze heel blij daar bij Stal Lux dat ze deze hengst op stal hebben. En Pieter is ook heel blij met Titi dat deze hengst in goede handen is volgens mij. Een unieke combinatie samen. En dat kan de paardensport zo geweldig en mooi maken. Volgens mij, Pieter, gaan we op de rechterhand. En gaat voorop. Lieke met Rommert. Eerst de nakomeling. Genieten we even nog even van Rommert. Rommert laten we nog even staan. Genieten we eerst van Gurben. Geef Gurben een applaus. Ster dubbel A. En dan mag Grietje volgen voor de kar. En Suzanne met Ines. 3 nakomelingen van Rommert. Geweldig. En dan mag hij aan de hand. Gurben mag de baan verlaten. We genieten nog even van Suzanne met Ines. Van de Pompenblijd uit de fokkerij van Willem Wester. Een hele mooie Rommert. En Grietje. Vorige week schitterde ze nog in de finale van de Horse to Fly. En dan wachten we even nog op Rommert. Lieke, hou hem nog even bij je. Want je wil zo graag, ik weet het. Maar we wachten nog even. Want we geven zo de baan alleen voor jou. Suzanne en Grietje mogen de baan verlaten. En dan genieten we nog even van Rommert. Pieter. Lieke blijft nog even wachten. Even de men en Suzanne mogen de baan verlaten. Suzanne ook bedankt voor de presentatie van Ines. En dan gaan we nog 1 keer applaudisseren voor Lieke met Rommert. Sportelite. De baan is voor jou, Lieke. Een prachtige hengst. Grootramig. Een geweldige mooie Norbertzoon. En dan komt hij nog 1 keer voor de baan. Voor de tribune langs. Geef Lieke met Rommert een applaus. Nog 1 keer, Lieke. Geweldig, dankjewel. En u ook als publiek bedankt dat u tot het einde bent gebleven.
Morgen gaan we weer genieten van een hele mooie dag. Met hopelijk aan het einde van de dag een hele mooie kampioen en een reservekampioen. Iedereen wel thuis. En tot morgen vroeg 8 uur.